Een hele goede middag en welkom bij alweer de allerlaatste wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2026. En de kampioen die is bekend, Juster is Grauw al kampioen geworden. Als ze het laatste worden, ze kunnen net meer in helle worden. Maar des te spannender is de strijd om die oren twee podiumplakken. Die leidt nog iepen, maar nog wel 5 kanshebbers. En het zou ik samenwijzen kunnen dat er 2 of misschien wel 3 scootjes maar hetzelfde puntenaantal eindigen. En in dat geval jouwt de uitslag van deze laatste wedstrijd de terugslag. We hebben papieren met allerhande berekeningen voor u lezen. En zullen je hem zo goed mogelijk op de hecht houden van het vereen van de wedstrijd en de gevolgen voor het klassement. Naast mij zit weer Ilke Dijkstra, 12voudig kampioen in de IFKS. Mijn naam is Geertje de Vries. Nou, Ilke, zo spannend dat het nou is om het tweede plak. Zo spannend zou het eens wezen, Matte, om het kampioenschap, hè? Dat is zo fantastisch wezen. Maar ja, geniet ik nog even het van de dag van Juster. Hè. We hebben een fine serie maar een centimeter. We moesten onder het gejuich van de bemanning aanlezen waar nou de nummer 1 en nummer 2 hier. Want zelfs konden we het net zien. Dus, de podiumplakken. Ik belangrijk natuurlijk. 2 of 3 is toch correct even wat meer als 4. Dus heel nieuwsgierig hoe dat je het verint. Ja. Nou, beelden van het starteiland in de Snitse, maar nou, het lijkt behoorlijk vol, maar dat het verzelt zich alles te krijgen. Maar de Snitswikker die het haast begint, de 10 minuten schot. 3, 2, 1, go! Daar is het 10 minuten schot. Ilke het de klok ik omzet, dus die timed mooi wils als er nog wat sleutelen wordt aan de startlijnen. En de rede tonsjes, dat zijn de tonsjes van de startlijnen. Die moeten nog eventjes goed inline worden. En dan zullen we het weer een op- en delbaan, die we dus volle vaker zield hebben. Juster hier we een op- en delbaan met een dubbele pointe, een dubbele gate erin. Dat zal je het net het geval wezen. Wel spietig, want dat zorgt voor een extra dimensie, hier het idee, Ilke. Ja, het is, hij leidt er ook heel goed in. Ze hebben ik geanticipeerd op de wien. En ik had ik al even uitline juist bij Max. Wat dan het voordeel is. Ze komen dan, als er een boppentonnen hast, dan komt ze altijd achter elkaar om die tonnen heen. Dus dan maken ze een treintje en de naaikers weer omvallen. Maar als het beide kanten eromheen gaat, ja, dan lezen in elk geval een heel auto, in ieder geval zo'n. 2 keer zo'n kennen op hetzelfde stuit om die bobste tonnen. Dus de best ik weer jij er bij elkaar in de vader winsterak. Nou, dat zeren we op de vingers weer. Ja, dat zeren we. Maar dit is ik een hele mooie maan. En we hebben geluk met de wierjochting. Want we hebben hier... de wien. Nou we door de wien gaan. Ja, als we door de wien hebben, dan kunnen we maar hier ontwikkelen. Zij dat. En dat is Jan Jonkman. Nou, de buien van vanmorgen zitten we vanmiddag bij wat in de moervaarwetter. Wij vanmiddag dan een afwisseling van wat wolken, uit en trouwens even een glimp. En er zit een prachtige wind voor de schilderij. Die komt uit het maat eerste waai. Die is matig tot vrij krachtig betekent. Ze is maar een krachttreien, maar uitzitten is een fjouwer. En die neemt op het eind van de middag weer even wat aan. En het bloed droeg. Nou ja, sageer vetjend. Het skip maar de zoere appels, docht vanmiddag. Net mooi. Nou, dat is mooi voor elke die er een hekel om heeft dat het regent. Voor een heel soort mensen zou het mooi zijn dat het wel wat regende, want het is fieste droog hier. Hier hebben we de kampioen in beeld, de oranje wimpel, ohne opstekker en dus ook al kampioen. Douwvisser, maximum manning. Ik zit even te ziekjen, want hij zei van een mij dat de leider mag je nevens mij luizen daar op een loeken. Op een buk, op een loeken. En dat is die vrouw, hè? Dat Voor, is die voor de vrouw. mensen die net ja. wit waar leider is. Ja. Ja, ik zei, neemst haar weer mooi, want dat heeft er wel vaker die. En als ze dan in Snitsel kampioen winnen, dat er dan een paar vrouwen die mooi gongen. Ja. Te zillen. Ja. Had alles een keer jongen bij het Lemster scootje die hier het hele skip vol ze wat. Dus die hier weer een hele orenformule toen. Dat wie ik fantastisch om te zien. Ja. Ja. De Grauwsters en de Hoyt van de Leiden natuurlijk. En Squan Hoyt van Douwen. Ik de verste bemanning, onder de Tjerkstra aan boord.
Ja. En hier zullen we de volle breedte begint al even hoe die Noord is te winnen. Hè. Die- Ja, en we moeten het nog even over de baan hebben. Hè? Ja. De op- en delbaan. En die moeten we even Shellet. En daar laten we de wedstrijdleider Harry Amsterdam over vertellen. Het is perfect. De wind die staat mooi noordoost. Dus in de lengterichting van het Sneekenmeer. Of zuidwest hè, aan de andere kant. Maar nou in dit geval noordoost. Dus we kunnen daar een perfecte baan in leggen. Ja, dat gaan we Ja, in dat- ieder geval proberen. Ja, dat betekent een mooi grut cruiseraak, denk ik. Een mooie groot cruiserak. In eerste instantie in ieder geval om te beginnen. Later zullen we misschien als die winter wat uitzakt het cruiserak ietsje korter kunnen maken. Maar we beginnen in ieder geval de eerste ronde met een zo lang mogelijk cruiserak. Je kiest voor een op- en delbaan met een gate. Nou hebben we juist natuurlijk de dubbele gate gehad. Voor het publiek een fantastische wedstrijd. De skippers, het meesten wie ik positief. Wie dat voor jou ook een optie? Nou, dat is zeker wel een optie, maar we hebben er niet voor gekozen. Ik vind het wel altijd een beetje gevaarlijk met een gate boven. Als je kiest voor de stuurboordboei en er komen bakboordskippen aan, dan kan je dus niet voor de wien komen. En dat hij met een spreader hij dat wel. Ja, juist dan gaat dat goed. Joert leidt er in principe een hele hoop romte. Dus zou het dan toch net gewoon kunnen? Ja, dat zullen we wel kennen, maar we hebben er niet voor gekozen. Nee. Nou, en hier is dan die baan. Zaten we die varen verder wien dus bij het publiek. Hè, het starteiland. Daar starten we ik. Dan stjoorboards om die eerste tonnen. De spreader, de voetbringer, de tonnen die het spul wat uit elkaar houden moet. Dat is tonnen nummer 2. En dan om de onderste tonnen heen. 5, 4, Links of rechts. 1, Hier, 0. hier het 4 minuten schat. 4 minuten nog. En dan gaat de allerlaatste wedstrijd om het SKS-kampioenschap van start. Mooi dus nog kanshebbers voor de plakken nummer 2 en 3. De podiumplakken. Laten we dat er dan even bij pakken. Eerste is dus grauw, maar tweede is Jenne Woord met 43,9 punten. Tweede staat nou Lemmer met 44,9 punten. Er zit maar 1 puntje verschil tussen. Dan op een vierde plak deze man uit Jereveen met 46,8 punten. Daar zitten nog geen 2 punten verschil tussen. Vijfde de jouwe, 46,9 punten. Zit ik met 2 punten verschil tussen. En dan zesde docht ik nog mooi Akren met 47,9 punten. Nou, tussen die scootjes gaat het dus, als het gaat om de plakken 2 onder mij 6. Heel misschien zo snits. Ik mag het wel kennen, 55,9. Maar dan moet snits echt voorop zitten en moet al die oren in de achterrij zitten. Nou, dat Theoretisch, is theoretisch mogelijk. maar net waarschijnlijk. Net waarschijnlijk, precies. Maar Daarom liet ik snits- die even moeten beschouwen. Snitsel gewoon hier op thuiswetter, eigen wetter, gewoon nog weer een fijne race daar vol Elsen in Verzels. Maar het is natuurlijk wel zo, als je het kampioenschap wat wisselvallig zielt en dat had Snits. Ik mijn eerste plakken bij, maar ik de laatste. Ja, en als je dan de laatste wedstrijd afsluiten kennen, maar wel een goede prestatie, gaat dat toch wel noffelijker de winter in. Absoluut. Nou, de startlijnen hier in beeld. Reeretonnen. Hieronder in beeld. Verdwijnt nou uit het beeld is de startkotter. Die leidt dus precies heeks op die startlijnen. En de scootjes die gaan alle naar de goede kant van die startlijnen. Grausje we daar bij de pin. Hier deze tonnen in de pin. Wie is weer een beetje aannaam. Wie van de morgen wel behoorlijk meer wien. Ja, toen En, hangen er ook nog wat buien in de ja, lucht. Hè? Dus, maar Het we is ook- hebben het hele kampioenschap gewoon echt prachtig mooi zielwaar gehad. ja, er is ook geen enkele wedstrijd alles. Nee. En op een reisdag wie het te hudde wien. Ja. En in een reisdag en op de andere reisdag wie het geen wien. Dus iedere commissie had gelukkig zijn wedstrijd organiseren kunnen. Al hier nog een stuurboord. We zitten op een 2 minuten voor de start. Ze hun positioneren. Waar zit de start? Waar zit de wien?
De pinend helemaal verderop. Die loopt er in het starteiland aan. Die wil op de achtergrond zorgen. Zullen jullie ik weer een beetje de benemmingen naar de geulbroeken. En dat is dan in feite wat je van boven als de linkerkant van de baan. De geul is het Prinses met Grietkanaal. En de andere kant is de Grote Grien. Dat is zowel de bijnaam voor het scootje van Langwaar. Maar dat is hier ook een eiland rechts op de Snitsemar. En daar tussenin loopt het hele lange rak. Lange Inewiese rak. Ondertussen. Ik zag Jens Jongsma achterop zitten. Ja, die bij- wissel je. Die ja. wissel je. In de start zit Jens Zit, achterop ja. en er zit Roelof Bouwmeester voorop. De beide hebben een adviserende rol. Maar we beginnen eerst even zien en maar in de start doet Jens het achterop. En we zag ik een rem. Ik zie het correct even hoe boord gaan. Ja, Ze hadden zijn poeder en die gooien ze even in het water en dan kunnen ze mooi remmen. Hier onderin het beeld, daar komt de Zuidwest nog komen. Is wat onletter kant hier Ja, mee. maar de oren zijn echt te betiet, hè. Oren ben heel Die betiet. zit al aardig op de lijn. Het Jereveen beziekt ertussen te komen. Nog een hele minuut. En dan daar achter het Jereveen, daar zit het scootje van Langwaar. Wil er ik nog tussen? Het zit al Hier hier al is de heel dicht op. Pin. Dit Nog- is de pin. Nog 15 seconden. Je bent al een heel soort. Er zit nog wat, Grauw weer in het midden. er zit nog wat Lemmer. rond in. Ze kennen nog een zakje. Ja, dat gaat wel goed. Jenna wordt al op gang. Grauw Grauw ik al. heger. Daar gaan ze. We jaren helemaal neer. Dus het is een skinne lijn. Grauw die kilt er al wat. Jereveen hier helemaal boppen bij de tonnen. Had, ik denk een hele mooie start. Jenna Wout kan gelijk rechts stuurboord uit voortklappen. Nou, Mooi Jelle doen. Wout heeft een hele mooie start. Grauw en Lemmer. De noemers 1 tot 3 bij elkaar hier. Jelle Wout heeft echt een mooie start. Grauw, ik weer een geweldig mooie start. Ja, de Lemmer in principe mooier. Maar Jenna Wout is hier al een heel soort gong gelijk vanuit de startwaai. Grauw, ik weer mooi erbij. En het is nou aan zaak straks om echt heel duidelijk goed op bakboord om te komen. En dat zal ik wel de beslissing wijzen om net helemaal trot te zetten. Want normaal ga je net zo snel vanuit de startlijn de trode wind. Vooral met omdat je in de midden zit, uit bij de pinend zitten wel. Want ja, dan wordt het een verdelig geslagen op stuurboord. Maar als we nou dat oerzichtbeeld hier, Ilke, dan zie je dat een heel soort nog achter de startlijnen zitten. Ja, het is toch uit de best scherpe Geertje. Want in die, er binnen een heel soort naar het eens hoe de lijn hinnen. Had die wien dan zo skiften, dat ken op het eerste moment, dan had hij er net heel heerlijk zien lijn. Nee, er ben gewoon een heel soort, die ken hem gewoon net eens bezielen. Dat hebben we toen drachten, wat zijn. Jereveen zit ik nog net in de ideale slag. Nee. En Jenna Wout die dat vrij snel in de gaten hier. Mooi, grauw, lemmer en snits. Tja, en Huzem en de Jouwer, die zijn met Rode Wien hier. En die kennen nou doorheen, maar lang waren er nog lang net doorheen. Een hele bijzondere start. Lloyd die er zo verkeerd in, alweer er een keer een skifting. En ja, in dat geval hier de commissie, ja, is er nog besluiten kennen. Zet hem De eruit. bezit hem eruit. Ja. Maar ja, zie ik er voort binnen. En ze zijn voort. En je kent erop, ze kennen al hier Trodwien uit het pad. Hè? Dus dan hebben we gewoon ze. Is het aardig verrievelen. Nou, En het liep erop dat Jenna Wout een hele goede slag doet. Want die had ik de gonger in. Hier de scootjes die alles nog door de startlijn is. Yes, Jurwet. Was het zo? Zuidwesthoek, je het nou pas door de wien. Nou, dan hebben we minuten later. En dan ben er een peer die er de hele maand lang waar. Die ben er dan net iets terug. nee. En, Maar- en een van de kanshebbers voor het podium had ik dus een hele lette start. Het Jereveen. Ja. En de Jouwer ik. De Jouwer is nou wel op gang. Maar lijkt een heel lijn achter
Jennewoord, Lemmer, Grauw, Snits, Akrem en Ljout. Ja, dit hier toch eens in mijn eigen gewoon even op nij starten. En in principe ken dat ik haast nog als een voort binnen. Het is dan wel zoer voor degene die dat... ja, ze kenden er ik scherp op wijzen. En dan wordt weer er scherp op. Ja. Want die Ja. het vrij snel in de gaten en klapte gelijk voort. Lemmer rent een liet beetje oer Grauw heen vanuit deze hoek. Nee, Lemmer gaat al door de wien. Ken Lemmer voor krijgt Snits. Snits aan snoer stuurboord. Lemmer kan er net verdelen. Nee. Snits voor de Lemmer dus. En dan Dan Charlotte. leidt Snits ook heel mooi, hè? Ja, die leidt er ik heel mooi Maar bij daar. dan zorg ik dat die wien daar ik alweer helemaal afbogen. Koen ze vanuit de stad weer volle heger. Snekerpan op zijn thuiswetter. Ja, dan wordt jit ik weer. Die draait je nou Bob in. Hoe bakboord. Dan zul je hem ook bezielen kennen. Want oors Ja, is ze het maakt een die eerste gewaagde tonnen met manoeuvre. stuurboord om. Het is de stuurboordstonnen. Ja, dan wordt had ik druk. Daar is het wien. Dat kerst heel duidelijk zien. Die glied het heel mooi door het wetter. Hier is Snits. En ik het op de tweede plak te lezen. Maar dat zien we dadelijk als ze die stuurboordtonnen ronden. Ja, een hele nieuwere start. Ja, Echt scootjes, minuten letter hoe de lijn hinnen. En dus dadelijk in dat eerste cruiserek al een heel grote verschil. Dan leidt het hele veld al heel... Ja, maar ja, we zullen je een heel soort wisselingen zien. Nog jij in de wien en in de richting. En dat is ook een heel lang cruiserek. Onboord bij Jereveen. En Rolof Bouwmeester is de adviseur van voor en naar achtergang. En de hooradviseur van die varen. 2 overwinningen op rij. Op de Lemsterbaai. Ja, zo'n trend niet in bij komen kennen. Maar ja, zij ziet ik wat in die minneslag. Ja. Jereveen echt net mooi voetje. Maar we hebben vaker hier mooi maken op een snitsen, maar dat een scootje minder start hier achterin begon en heel dan naar voren zielde. Dat had Jereveen ik wel eens dien. Ja, en dit zijn wel omstandigheden waar dat bij ken je. Want Terug die skift in de terug wien. die skift in de wien en het hele lange cruiserak. Akrem, ik nog een kans hebben voor het podium. Die leidt ik heen keer. Die had ik een hele mooie slag. Ja, je zit bij het groepje kanshebbers voor het podium. Is ontnoten alleen een Jereveen in de Efterijn. Ja. Maar Snit zit erbij, Akrem zit erbij, Jennewoord zit erbij en Lemmer zit erbij. En de Jouwer zit er ik net eerlijk bij, hè? Nee, die Nee. zit er net zo mooi. Dus Jereveen en de Jouwer, die zit er net bij. Maar Jennewoord duidelijk wel. Stiet ik tweede. Akrem hier. Pieter Meter het nou zijn Akrem shirtje wollen. Van de morgen op een routebespreking nog net. Daar had er geen tijd voor hem, want hij wie hier maar let zei, want het weer verschrikkelijk mistig op de IJsselmar. Ja, Om van Lemmer hier te komen, hij zei ik heb de route bepaald door de hand van de telefoon, want ik zeg helemaal niks. nee, ik blijf vanmorgen op voor anker en dan is het dan heel soort de jongens gelijk al die voort, naar dit plak daar, ja, dan heb je dat risico minder. Ja. Maar hij zit ik mooi dicht bij Snits in de buurt, want Snits zit echt in de kopje, hè, want ben ik heel benieuwd hoe het aanstaan met Jennewoord en Lemmer komt.
Ja. Liek het snitsel haast verdeeld te gaan. Kom in elk geval heel. En Jenne Wout is een beetje afzakken. Lemmer die het ze lezen wel heger. Maar de juiste toon, hoe de skiftingen in de wien, ze zijn gigantisch. Dat is het mooie van Noord Eerste Wien. Die komt tot achter de BM bij Ter Hennewaai. Ja, en dan draait hij gigantisch. Wat kan Jereveen? Jullie het links nog. Zit ik Hegen erbij. Marcel, Ja. echt net als eerst om de bovenste ton heen Nee. gingen. Dat is wel duidelijk. Ja, het hier best een goede start, maar zak het nou al, want Jereveen is al heel dicht in de buurt. Wil ze die een minder start in? Nou, dan kan ik hier zeggen we je Bob onderin op het scherm de eerste tonnen met de gele pet. Ja, dan is het al Snits die al 4 voor Jenne Waardel gaat. Die komt aan zijn wol oer stuurboot on op die tonnen. En het is de krapje. Hij leidt er best wel. Nou, de link wil ik net zeggen, maar de master goed op anticiperen. Want het slagje oer stuurboot op die tonnen kerst has net uitwieken naar links daar, naar het bakboord daar. Want daar is het heel krap. Ja, zie je, Jenne Wout heeft echt een minder slag aan je. Ja. Want Akkerum is er ik al boven en Lemmer is er boppen. Zo mooi als het lieke. Het liek het hier dat Lemmer de beste papieren had. Want Snits is in mijn heren wat de betiet ging. Want die maakt nou straks op stuurboord. Maar die komt nooit als goed zien. Ah, die kan al wel wat opstekken. Die kan hegen. Ja, Snits doet het wel. Maar daar is het. Ze hebben hem al wat verder van de geul. Dus er is al wat meer ruimte. Maar het is Lemmer die hier als eerste om de bovenste tonnen heen gaat. Lemmer hier. Snits even wat trossielt en een gat letten voor die scootjes. En komt ik op tijd op gang. Ja, dan ben zij er ik mooi bij. Ze kent voor Jenne Waardel. Dus Snits zou ik op het warmplakje noteren. Snits is twa. En Akkerum draaien, want En die zit er. Akkerum. Ja, die is binnenst. Ja, binnenskip bij Jenne Waard. En dan hebben we de Akkerum, kampioen. Jennewoud, Grauw. Ja. Dan hebben we de eerste 5. En dat is gelijk al een god. Mooi de nummer 6. Even naar de spreader. Nou, dat zei Harry Amsterdam. Dat is ja, een voortbrenger. Nou, die voortbrenger die is ervoor omdat ja, als er nou steeds maar gelijk afvallen koerden wat natuurlijk mijn Bob gate wel gaat, ja, dan kan je gevaarlijke situaties krijgen. De tussenstand dus, want de eerste 5 scootjes binnen om die bovenste tonnen heen. 1 de Lemmer, 2 Snits, 3 Akkerum, 4 Jennewoud en 5 hier Grauw. Mooi eventjes, mooi in beeld. De vrouw van Douwvisser, Aleida. En dat is weer de dochter van Anne Tjerkstra. Ja, en dan hebben we wel een voortbrenger, een spreader, maar dan komen er alsnog scootjes om en wij rekken horen matten. Want ja, hij leidt er wel op die manier in dat je echt op bak moet omkomen wel op die tonnen. Ja, en dan komen ik die scootjes hebben, die spreader. Dus dan moet je alsnog goed uitzien dat er een gatje tussen die skip mis zit om aan te vallen om in het vaderwiense rak in te komen. Dat wel wat saai wezen, denk ik. Denk het ik. Een beetje cremig, Ja. kopje. Ja, en wat zijn zit er ik wel goed bij. En seks de plak. En zij staan in het klassement op een Op een 8e. 8e plak. Ja, wat zijn is 8e is de heegste van de scootjes die net een die-overwinning hebben. Oh. Want alle scootjes die een die-overwinning behellen hebben, die zitten in de eerste zone. Ja, dan is het nieuwsgierig om te zien wat het Jereveen leidt, of wat de jouwe leidt. Die zullen nou zo ongeveer bij die heegste tonnen wezen. Hier de jouwer.
Die gaat achter wat zijn om die tonnen heen. Op zon. Daarachter hoe bakboord, wie Daarachter. komt er bij Jervin? Jervin met Ja, Wieke. ja. En die houdt hem wat heeg. Kilt, shirt in het vaarlijk van de fok. Lid een gotje, maar dat is altijd wel gevaarlijk. Want in principe mag ze gewoon rechterop varen. En daar mag ze gewoon voortwijzen. Dat zeggen we Jervin deze week al eens een keer met Groud van. Maar Drachten shirt ik dat ik achter hem nog skippen had. Dus ja, dat Ja, levert voor hem ik niet op. Precies, dat levert net volle opdrachten. Is achtste Jervin Jochen. Omdat Jervin boetenskip wie ik denk dat Jervin haar ze wel oerdrachten heen gaat. Dan draait Ljouwert om de tonnen. Ziende. Er zijn wel soort mensen aan boord, lijkt het mij. Ja. Helemaal, hè. Ja, dat was wel rond Jan. Ja, Je liet hem gewoon op langwaar vallen. Ja, het mooiste het vallen lieten, maar... ja, dit... weer op zak krap, jongens. Strak jekje in elkaar. Nou. Gebroedelijk. Weer eens om die tonnen heen. Langwaar en de hele morgen. En dan hoegen er nog maar 2 omheen. Zuidwesthoeken en Huizen. Die hebben we nog net gehoord. Die lees ik dicht bij elkaar. En dan krijgen we een heel lang vaardewiensrek richting het stadeiland. Jervin, Jere. Hier hebben we de koprenners. Lemmer, bopperste Jennewaard, die rent toen snit zinnen. Maar een heel soort gong. Die zeggen we, je moet al een heel... ik uit de start al heel snel varen. En daar zit Akram ik nog Achter tussen. zit er ook mooi bij, Ja. ja. We hebben een kopgroep van Fjouwer. Zuidwesthoek gaat als ene lijst om de tonnen en Huizen als lijst. De Fjouwer voorsten. Ja. En nu is het dus weer zaak kiezen. Kies ik voor de linker of voor de rechtertonnen? Huizen of Akkerm rint ik snel. Nog net vrij voor. Nog net Maar- 5 voor, mooi nog net. Maar mooi wel wat loeven natuurlijk. Maar ja, hij positioneert hem nou ijs helemaal onder het tuur van de Lemmer. Ja? Of je moet het er al helemaal onder het loeven. Maar ja, in de regel val je dan wat stil. Dat is een beetje het nauwbad. Of hij kan maar meer gong de ronde terug. Maar En we hebben Ton ik nog net in beeld. nee, dit is... Hoe 4 is het nog? of Akram zelf Akram straks Lemmer. voor het diepe willen. Akkerm en de Lemmer. Vlak bij elkaar en aan de andere kant Snits en Jennewaard. Vlak bij elkaar. Zit rustig met de handen in de bossen. Jasper Visser. En is dit snitje bedoeling? Wel die ijs de kant van de grote green en van de Guangeriepste Polen op
hij mat nou wel. Wat kan ik zien? Tactiek wijze. Jenne wat rent er net oerheen. Ze bleven gewoon. Kwam maar een heel soort gong erom. Maar hier hebben we Lemmer en Akram. Die het ik naast de kop bleven. Ja, het feite was een twamaster gast. Hè. Ja. Er was een skip. En dan ik de zoeging van het wetter en de wien en alles. Dus erin even weer wat harder dan de oren werd. Maar het is haast nooit dat je helemaal in één keer voortrennen en in de vrije wien komen. We hebben ik al een paar keer neemt hè, dat er nog een paar scootjes kans maatje op de plakken 2 onder mijn size. Nou, een daarvan is Jenne Walt. Op dit staat nog tweede in het klassement. En we praten van hem al voor de start dus met Sibre van ter Wischa. Ja, er is kans. En ja, we hebben prachtig mooi warm uit te vechten, dus daar hebben we zin in. Hoe groot is die kans? Ja, hoe groot is de kans, weet ik net. We hebben voor mij een peerpuntje verschil met nummer 6, dus ja. Dat kan alle kanten op, maar we zullen verstrijden en krijgen juster. Het is echt genieten, maar dit waar ik en de skippen die een boer erin, dus dat is leuk. Leuke wedstrijd. Wij smullen ervan natuurlijk dat het zo dicht bij elkaar staat en dat het zo spannend is. Jim Hek? Ja, nou ik graag ook nog spannend matje wil, maar dat slag ik net. Maar het is heel leuk dat het gewoon een leuke wedstrijd nog is en dat er van alles mogelijk is. Ja, het woord jojo komt vaak waarom, ook bij orenscootjes. Dat is bij Jim toch ook wel een beetje van toepassing. Want begin van de week lieken dat Jim het podium weer wat uit het eigen verleren. Maar nu toch het 2 hele goede dagen stem er weer heel mooi bij. Ja, dat is de bedoeling natuurlijk om zo stabiel mogelijk te wezen. Maar ja, het gaat wel eens krijgen even een keer mis. En dat iedereen goed rent, dan zit ik samen achterin. En dat valt wel op bij iedereen dit hier. Ja, dus er is net een verklaring voordat het dan de oranje dagen in één keer wel weer goed gaat. Nee, nou ja, het skip erin wil. Dus ja, de foutjes beperken. En als die een foutje maakt, zit soms samen achterin. En dan komt er een hele andere situatie in. Ja, les voor inblowen. Ja, ze stuurt nog naar de concurrentie Sjen. Dan heeft trouwens wel een heel soort eigen neder. Ja, dan hebben we jou per regen nodig. Nee, we moeten gewoon lekker zielen. En er is maar niet een optie, gewoon de eerste weer goed. Nou, wat dat betreft dochter het goed. Want ze lezen in elk geval in een voorrij. En misschien ook wel op dat eerste plekje op dit moment. We zijn onderwijs naar de gate, naar de poorten. Links of rechts de tonnen om. En als dit beeld zo juist, dan laat Jenne wat voor. En de... Qua beeld wel, Ja. maar qua toonronding wordt er straks mooi Snitser nog tussen. Dus dan, Snits en Jenne Waard, ja, die zullen, weet ik net dat ze vrij voorlezen op Lemmer en Akkerem, hè. Als ze daar vrij voor op lezen, ja, dan mogen ze nog voor die 2 scootjes del, ja. Dat is Jenne Waard in elk geval op dit stuit. Ik weet net hoe lang dat wordt, je nou rennen zo weer in. Maar Jenne Waard zou nog voor kiezen kennen om de voordeel. Maar zo gauw als hij zijn boeg omzet, dan zit hij niet straks weer wel binnenboord. Ja, dat is een beetje moeilijk uit te lezen. Maar hij doet het wel. Hij doet het, Hij ja. doet het. Hij gaat gewoon, hij dwingt die scootjes omheen. En hij maakt, ja, maar het... Maar die oren meer gong. Ja, Orenskoetsjes hebben meer gong. Dus hoe komt dit? ik denk dat Jenne Waard gewoon remt. Die had geen behoefte om meer gong. Hij kent voor geen indel. Hij maakt rond die aan. Dus dan kun je beter maar ietsje erachter wijzen en de tonnen goed onder Helly, zoals het zo mooi heet. En dan, want de tussenin oplijn is eigenlijk de minste. De binnenste 2 skippen hier, en dan hebben we het over Lemmer en over, over Akkerem en over Jenne Waard. Die hebben het moeilijkst nou. Ja, de boetensten De boetens die kennen beide een tonnetje. Snits En Snits. kiest van de Ja. linker. En ik denk dat ik het plak is wat Snit het liefst wil. Oeh, een guide nog van Jenne Wold. Ja, die wordt achter Snit zongen. Ja. En die wil wat remmy. Die wil net... En Akkerem gaat krijgt de orenkant uit. Nou, Lemmer nog op 1. Snits op 2. Of een gedeelde eerste. Het is maar correct hoe het juggen. Of een gedeelde tweede voor Akkerem. En gedeeld 2 de treden Akkerem en Jenne Wold. Ja. Maar die eerste fjouwers zitten nog heel dicht bij elkaar. En die maaien nou het kruisrek weer in. De nummer 5. Dat is grauw, Dat- hier in de midden. Wie hield die Ja. grauw? Dat zal nog wel grauw wezen. En die goed mooi in een scootje rekken te Ik houden. kan gewoon kiezen.
Maar toch wel opvallend dat er zo'n verschil is. Het is een hele lijn, want die fjouwer ben ik aardig uitroen op Grauw. Ja, wil ze het grauwe jedder deze week zo het roen in het tweede winsterrek. Ja. En ik vang geen oorskoetje in. Ja, er zit altijd erachter nog wat, maar dat hind die oren ik. Lesterham. Maar het is nog een lange wedstrijd. Voor Grauw zit ik er alles nog in. Harry Amsterdam, het ik zei van tevoren van de media van de morgen op een routebespreking. We zielen 2 uren. Het kan 4 minuten kwarter wezen, 4 minuten langer wezen, maar we zielen 2 uren. Het is net zo dat we denken van het is de laatste wedstrijd en we hebben nog van alles te doen naar de tijd. We maken het even wat kwarter. Nee, er wordt gewoon 2 uren zield. Ja, dan vind ik dat ik nog wat spannend. Of spannend, maar ik denk dat aan het eind van de dag je hoort de verschillen heel groot binnen. Dus ja, dan moet je druk om je rekening houden. Hoe laat is de laatste binnen? Ja, Grauw is nog 5e. En het is juist al duidelijk dat die win echt wel volle minder is dan van de morgen eerst. Grauw hier de vrije kar. En die kiest ervoor om dezelfde slag te maken als Lemmer en Akrum. Akrum trode wien. Dat doet de Lemmerik nou de bob in. En Wiels wat zijn. En die jouwer nog op de gate onkomen hier van voren. Zal ik wat zijn voor de slag naar het starteiland kiezen eerst. De jouwe ik, denk ik. Deze zitten nog lekker probleemloos. Maar zonder scootjes om hen heen op de tonnen aan. Er komen nou wel weer een treintje, jongen. Ja, maar onder in het beeld is Stuart wel naar de rechtertonnen. Daar is dit scootje, Gervien. En dit natuurlijk, ik maai dacht om de podiumplakken. Het een plakje ophellen. Lijkt nou 8e. Wat zijn dit om de tonnen? En de jouwerik. Haast. Ja. 6 scootjes daar lezen alle bij elkaar. Er zijn Drachten, Ljouwert, de hele mannen. Langwaar. Huizems, Zuidwesthoeken. Ja, dan wordt uit dezelfde slag een snits maken. De snits is nou weer door de wien. Jervin kan Gelukkig vrij. voor hun vrij voor die hele groep tel. En kan nou ik in ongeval. Kijk hoe zwier werk dat is om die grutskoot aan te krijgen. Dat maakt van voor de wien in één keer helemaal om. En dan is het goed dan het eens ook hudde wien. Maar dat ben de man met de spierbal. Drachten, Jochen. Jere, De hele mannen kiest voor de orentonnen. Lemmer, Boppe, Akkerem. Maar Akkerem liep het wat heger te kennen. En helemaal links in beeld Jenna Wout. En de Boppin. En die had wel een aardige wienbaan. Ik weet net hoe scherp die ken, maar het had wel gong. Als je versnitje rechts. Die krekt achter die treiskoetjes in de midden. Mooi grauw. Akkerem. Delgong. En Lemmer van Zels. Ja, dan zie je hoe mooi het bij elkaar loopt. Akkerem en de Lemmer. Grauw besluit om erachter te klappen. Vrije wien.
Snits, hier rechts in beeld, maakt het een hele hoge slag. Die gaat je helemaal op het starteiland aan. Als Lemmer en Akram door de midden gaan. Nog heel tijd zet er terug. Ja, het is Ja. toch een tussenwetter. Ja, Maar verwacht je dat Jappie Visser dit wetter heel goed kent? nou. Traint je de soort? Ja, het is... Maar Akram die traint hier. Ja. Die had het Ja, dat vind ik. scootje in Terhenne lezen, maar Jereveen. En Akram kiest ervoor om uit de wien van Lemmer te gaan. Dat is een verstandige slag. En hij maakt het hem helemaal af. Ja, het nemen zich mooi in oren wien dan wel de krokettenslag. Als je dan de krokettenlucht van het startroeken de mij door de wien gaan, want anders dan wordt de wien heel min. Maar ja, dat is meer dan de wien van u te horen hoe komt. Ah, het is een heel lang cruiserek. Akram hier in beeld. En nu is Snits door de wingong hier helemaal onder in beeld. En ja, nou eens even zien Ja. wat voor effect het kanaal had, steeds maar. Vaak ski je en het starteiland, vaak ski je heger en heger. Ja, en ik denk dat Jenne Wout een hele Hey. mooie set die hij had. Ja. Hij loopt natuurlijk wel achter nog, maar wel volle heger in het veld. Die had die hele lange slag langs de, nou ja, richting Guay en Griepste Poel maken. De Grote Grienen. Maar Lemmer had een soort hichten. Akram hier in beeld docht ik nog mooi. Hè, om die podium plakken. Dat, ja, het weer wel een beetje apart. Hè, want ze zitten er heel tien goed bij. Maar ja, bij Eerlehuizen 8e, bij Lemmer 12e en 9e. Dat weer een hele dikke punten, vind ik, Pieter Meter zelfs. Oh, ja, balen, een stekker, klaar. En te veel punten. Nou ja, dan sta ik achteruit. Ja, want de stiest er zo mooi bij. We dachten, nou, Pieter die kan het podium al haast roeken. Ja, nou, Pieter ruikt hem nog steeds. Want ik weet niet precies meer van, maar er zitten maar 4 punten tussen de nummer 2 en de nummer 6. Dit wordt vandaag ook rete spannend, laat eerlijk wezen. Nou ja, wij zijn nou de underdog, dus dat bevalt me ook veel beter. We gaan gas geven en we zien wat schrift er aan. Ja, de spanning om het kampioenschap is er net. Maar dus wel om die podium plakken. Ja, dit is toch schitterend? Ja, dit is mooi. Ja, dit is leuk. Ja, jammer dat de kampioen al bekend is. En dat, ja, dat houden we niet tegen. Het is één keer zo. Die man hartstikke hard zielt. Maar de rest wordt er nog super spannend. Dus we geven vol gas, we gaan zien. Ja, voor het publiek fantastisch. Hoe is dat voor Jemmers bemanning? Ja, ik mooi. Het is sowieso een mooie competitie geweest. Weer mooi. Vrouwen tevreden. Want vind je daar regen hebben, nou, dan heb je een mooi soort chagrijn aan boord. Het is verder hartstikke leuk en gezellig. En ja, ik had liever wat hoger staan nog. Nou, het is wat het is. Ja, het kind natuurlijk inderdaad nog wossen als het zeist. De Master Mollenpiskoetje zien Helje. Hoe is dat dan? Is de rekken onboord? Of... Nee, ik heb pas vanmorgen het klassement gezien. Ik kijk even voor de uitzending. Ja, dat rekenen heeft geen enkele zin. Dat is, dan ga je een ding doen wat je helemaal niet wilt. Gewoon zeilen, spontaan wezen en hopen we een mooie strijd hebben. En een sportieve strijd. Dat vind ik nog veel belangrijker dan winnen. Nou, daar staat er verstandige dingen. Sportieve strijd. Belangrijker als winnen, maar winnen is ook belangrijk. En Jusje Snitsen, Ja, die vlak achter de Lemmerdel gaat, die maakt gewoon de Eljan. Dus die had er een mooie slag aan de boppenkant van de maar maken. En de Lemmer besluit gelijk om nou al te verdedigen. Sabatiet in de wedstrijd. Want die was als natuurlijk ik hoe bakboord op die ton aankomen. Ja, die kan die ton waarschijnlijk al bezielen. En waar zit je aan de woord dan? Daar zit je aan de woord, rechts. Ja, dan is uiteindelijk deze slag naar de boppenkant toch weer wat beter geweest. Het is zo'n lang kruisrak, dus het is zo moeilijk te zien hoe ze er nu komen. Maar... En dan komen deze scootjes heel dicht bij elkaar. en dat zie je ik al. Heel dicht bij elkaar. En Ja, Grauw zit er ook wel tegen op. Het lijkt er wel dat toch je een woordje verliezen van dit slagje is. Dan loopt die slag toch hier aan de boppenkant bij de Vageul.
Het is natuurlijk link, want er komt nou Stubert aan. Het is ben wel in het tweede kruisrak, dus dan is er al een skifting maken. Maar Lemmer Loi eerste, ze krek. En nou is het Snits. Die als eerste de tonnen rond. En op het eigen wetter ook op Git. Vlak daarachter de Lemmer. Dat scheelt haast niks. Ja, dan wordt het nog Wolf van Graudel. Maar Grauw zit er ook heel dicht op. En achter de Lemmer is het Akrum dat als treden om de tonnen gaat. En nou, ik denk dat Grauw Jan Martin helpt. ja, Akram had hem ook al wat oezield. Ja. Dus ik denk dat Grauw de tonnen makkelijk bezielen kan. Ja, dat zullen we nou ook. Ja. Dan vond ik eens wel dat ze wat let afstuurden. Want ze moesten er een beetje heeks achter del. Maar ja, ze doen het komt weer helemaal goed. Dat zal ik de Grauwse zoek lezen, zoek ze. Kampioen 2026. Ze gaan nou om die tonnen heen als nummer 4 in de wedstrijd. Ja. En dan moeten we misschien ook even wat recht zetten, want we zijn ze krijgt dat Aleida de dochter is van Arne Tjerkstra. Dat is net weer, we krijgen daar een appke oer. Aleida is de dochter van Bransma. Juttus Bransma van haarzelfs. Het is wel eens wat ingewikkeld, al die familieverhoudingen binnen de SKS-vloer. Maar het is goed dat de mensen nu daarop attenderen. Absoluut, Want ja. ja. Dus Maar bij het- deze uw excuses en ik hoop dat we het hier maar recht zetten hebben. De jouwer. Nou, ik om de bobste tonnen Ja, heen. als zesde. Dus die binnenplakje opschoot, die hebben wat zijn niet hellen. En maar de jouwer op een zesde plak, want de jouwer doet voor zelfs echt nog mooi hè, om die podiumplakken. Dus dat het no light komen Lemmer en Jenne Water op het podium. En Lemmer dan, En dan- voor Jenne Woord, denk ik. Hè? Ja, Lemmer light nou op het tweede plak en Jenne Water op het vierde plak. En dan zou de krekkenpunt verschil tussen zitten, maar Lemmer op 2 en Jenne Water op 3. Jerveen gaat als zonde eromheen. Een geconcentreerde blik van Sietse Brouwer. Ja, die zal ik nog een mooie wedstrijd zullen wollen. Just er op 5 centimeter woon. Ja, dat zal hem Joert net misslagje. Maar een goede inhaalrace. Je weet het net. Je weet het net, nee. Want het is wel een hele uitdagende cruiserak. Nou, Ja, om de het bovenste tonnen tonnen. heen. Dan is Jerveen nog altijd 8e. Want wat zij zit nog tussen de Jouwer en Jerveen in. Non-verbale communicatie. Er wordt zo min mogelijk praat. Alles met handgebaren. Jerveen op de spreader heen, maar dan ben de eerste alweer een hele eind Ja. in het Vaardewiense rak. Dus just ik hoe grut dat het veld is. Ja. Hè? Het is een heel lang eind. En Harry Amsterdam het wel zijn van misschien dat we het in de rin van de wedstrijd het cruiserek een beetje lietser maatje. En dus ik het Vaardewiense rek. Want het is een op- en delbaan, maar op dit stuit is het nog een heel lang eind. Nou ja, we hebben een mooi boekje van hun gekregen. Want iedere wedstrijdcommissie had zijn eigen banen. Want ja,
baan F wie juster bij de Lemmer de dubbele gate. En hier is het de gewone gate. Ja, om het maar even wat simpel te horen, zou ik zeggen. Maar het zou wel eens fijn wezen dat alle banen een beetje hetzelfde binnen. Of ze hoeven net hetzelfde te wezen, maar wat hetzelfde noemen hè. Ja. Ja, en dat hij de baan even hier, dus de gate. Maar de baan in dat boekje stiert ik net. De baan die ze juist erbij, want ze had je dan, ik had je voor me A, B, E, F, G en H-baan. Maar ja, die baan hier is ik net uitdrukt. Dus ja, dan is het ook heel moeilijk om hem dan alsnog te organiseren. Je kent het natuurlijk altijd niet. Het is nooit een optie. Het is net een optie geweest. Het nooit een optie geweest. Ja, wat. Ja, wat gaat als all of de eromheen. Nou, verhaal van jou, het is Jonker Litsen. Ik wil een beetje bekend. Is net blij met die formule. Vindt, herkent zijn skip net. Viel heel oors. Zielt heel oors. Vindt dat hij te volle gewicht had. Dat hij benadeeld is. En viel hem ik daar al in steen. Hè? Ja. Ja, Willem die het geen willen. Nee. Deze 14 dagen. Juster knap zielt. Ja, maar nou wilt we net, want zij zitten wel bij die scootjes die het op een normale manier, zeg maar even zeggen, van start gaan. Maar ze zit nou echt weer in de achterlijn. Dit is de voorlijn. Snits en de lemmer. Maar ze krijgt snits in en lemmer 2. Dat zit heel dicht bij elkaar. Ja. En dan zielt Jasper Visser ik een heel best kampioenschap verzeld. Want zijn tweede hier pas als skipper op dit Lemster scootje. En nou ja, dan liep het erop dat hij de best of de rest wordt. Hè? Ja. Ja, zo mooi is dat wel zeggen, ja. Nou, dank je. Ja. Ja, dan ligt het een saai stik. We staan heel ziel, maar voor die skippers echt is dit nog ieder vlaagje pakken. We zullen dan net echt zoals Juster helemaal voortgiepen. Het is al hier houden ze het tuig min of meer wel over dezelfde kant. Ja. Dus het super shirt, die baan er is nog wel wat verschoot werken. En we hebben wel een volgwaarde van Ian rond mijn fietje. Want ze zijn nu alle keer om die tonnen met de gele pet heen. Eerste is Snits, vlak daarachter de lemmer. 3 Akrum, 4 Grauw, 5 Jennewoud, 6 Dijouwer, zo'n wat zijn, 8 Jereveen, 9 de hele mannen, 10 Drachten, 11 Ljouwert, 12 Zuidwesthoeken, 13 Huzum en 14 Langbar. Nou ja, wat betekent het dan als ze finishen zo'n... Dan is Grauw is kampioen natuurlijk. Dan met deze stand komt de lemmer op een tweede plak en Jennewoud op het derde plak. En de Jouwer op het vierde plak en Jereveen op het vijfde plak. Best Akrum net vierde. Oh, ik ben Akrum vergeten. Ja, die Akrum zit er nog zit tussen. op het vierde plak. En Ja. Jouwer op het vijfde, Jereveen zesde. Maar voor het podium plakken hoeft het nog maar 2 scootjes op te scoren. Nog één scootje en dan is het weer, is het weer oors. Uiteindelijk kunnen we Dus- dat pas zeggen als ze finishen. Want ik op de Maar- finish kende nog het in het overhoren. zeker. En daarom biedt het ik virtueel. Ja. En het is wel aardig om dat wat in de gaten te houden vanzelfs. En dan zoek ik even naar de voorgaande jaren. Want het Jereveen, Siets Brouwer, die zit eigenlijk altijd wel op het podium. Alleen nog in 2022 krijgt naast het podium. Toen stond zijn broer op het podium, hè, maar Ja. Langwaar, Ja. Harmen. Maar in 23, 24, 24, 3, 2 en 1. En voor zelfs 2 mooie oewinningen hellen in de Lemsterbij.
En daardoor staan ze er nou ik weer mooi bij die podiumplakken. Maar Joet, nou ja, die start. Dat nekt ze nou. En wils nou de eerste scootjes onderwijs binnen om de gate te onderhellen. Ze hebben voortgiept en het lijkt er toch op dat ze nou, vooral Glemmer en Snits, ik de ondergate, onder de kant van de Gwaangriepste poel kiezen willen. Links. Links dus, ja. Hier aan Lemmer had het hele tuur al. Maar nee, Snitsie gibt weer, krijgt dat lietse puntje erachter del. Ja, die gaat dus toch die weer wordt rechts. nou gedwongen Ja. om rechts te gaan. Ja. Nou ja, dan bloeien die 1 en 2. Snits is hier al bij de tonnen. Nou is Lemmer bij de tonnen, dus dan schreeuw ik toch Snits als eerste op en Lemmer als tweede. Dat En- scheelt haast niks. En Grauw is Jenna Woord voorbij. En dat Ja, is die voor is- Jenna Woord wat zoer. Ze kennen het nog ha. Voor het derde plakje, maar het wordt krap. Ja, want daarachter zit de Jouwer en Jereveen, die stomen ik op, hè? Akrem hier. Als derde. Want voor eerst is het dan een strijd om het derde plak tussen Akrum en Jenna Woord. Grauw kiest nou ik voor deze tonnen. Ze door haast al hier wat oors in het eerste cruiserak. Jenna Woord, de rechtertonnen. En alle dagen skekelen we ik eventjes moois verslagjouwers die het op het wetter binnen. De verslagjouwers in het bootje. Ze doen een verslag van de radio. En bijhouden is Joet weer Marit Bouwmeester. Die ik zocht hoe de wedstrijd verrint. Ik heb contact met haar. Marit, goeiemiddag. Ja, goedemiddag. Wat vind je ervan? Ja, het is wel heel spannend, hè. Ik vind het wel eigenlijk echt wel knap wat ze doen, want alle kanshebbers zitten voorin. Dus ik zeg, nou, terwijl we aan het praten zijn, zeg ik Lemmer voor Snits weer langs gaan. Jenna Woord luidt mooi voor ons, Jouweren luidt mooi voor ons, Heerenveen is aan waarom kom. En Akrem, ja, ze presteren goed. En Heerenveen is eigenlijk nog het minst van alle, hè, maar ze weer nou je goed voor. Ja, wat vond je eigenlijk van die start? Nou, die start weer wel weer heel erg links, want dan zie dat iedereen gelijk hoe start ging. Dus Jenna Woord, die koer midden in de midden start en gelijk hoe start voor iedereen langs. Ja, in principe luidt die startlijn dan wel vast te scheef in. Volgens mij kon die jou net in de startlijn heljen, dus dat hier wel wat rustig in. Maar goed, we zijn nou los en ja, de wien is wat op en del. We krijgen wat meer vlagen, dus het scoot wat in elkaar in de van de wien en weer uit elkaar. Als het mij vreeg is links bovenin op de baan weer de hele tijd sterk. Dus het is vooral de puzzel. Hoe kom je daar? Ja, ja. Want wij Hensen kiest misschien hier er wel op starten willen matten. Maar Ja, ik denk, ja zeker, want Skoen het eerste betiet, want Skoen er amper doorheen komen hoe Precies, bakboord. Dus dat hij precies. hoe naar je kind, Ja. zeker weten. Ja, Ja, ja. daar ben ik het mee eens. ja. Maar ja, daar heb je geen invloed op. En ook met de scootjes kippen zit wel mooi wat ze hebben. Ja, en dat is deze vlagerige wien. Just Jervin en de Jouwer nog naar voren komen in de evenement. Wat denkst? Ja, zeker weten. Het is eigenlijk vooral Jenna Woord die het wat lastig had. En die komen bij elkaar. Dus het is Jouwer mooi Jenna Woord. En Jenna Woord die het net zo goed in aan de rechterkant. Want dan liep het echt wel wat meer wien on linksboven. En dat is echt de kant die Snits elke keer opziekert en de Lemmer. En daar hier Grauw krijg ik woon. Maar ik denk dat het nog net voorbij is. Maar ja, ik denk wel dat Snits en Lemmer voor binnen. Want die binnen nou wel wat uit. Haar volle wien. Dus die zien we denk ik net weer waarom. Maar dan zo de strijd om plak 3 is nog net beslist. Nou, we bloeien het mooi die volgende. Dankjewel Marit.
Ja, intussen zijn er alweer een heel soort scootjes om die onderste tonnen heen gaan. En ik moet er dan eventjes bij. Ik heb wel wat maaiskreeuwen, maar ik heb ze net alle keer maaiskreeuwen kennen. Maar eerst de snits en tweede lemmer vlak bij elkaar. Doe akrum, doe grauw, doe jennewoud en doe de jouwer. Of luidt de jouwer al voor jennewoud? Nee, nog krijg ik nog net. Nee. Maar het zit dicht Maar bij hier hebben elkaar. ze goed in beeld. Ja. Ze lezen er wel wat boppen, maar Jennewoud nooit nog voor. Maar hoe Jennewoud die krijgt het dreig. Ja, precies. Ze lezen heel dicht bij elkaar. Daarachter Jereveen en dan Woudsijn. Jereveen is dus nou Woudsijn voorbij. De hele mannen Drachten, Ljouwert, Zuidwesthoeken, Huzum en Langwaar. En die gaan er nog omheen of die moeten er nog omheen. Nou, die zitten daar bij die onderste ton. Grauw zielt langer die slag langs de kant. Ja, zou dat gunstig wezen? Ja, die is ik al weer door de middenwest. Lemmer laat je weer heger. Dat is Drachten trouwens. Drachten die daar helemaal achter langs de kant zielt. Maar er komt al wat meer wien. Er zit wat meer skittering in de golfjes. Ik denk, hoe weten wij dat we meer wien hebben? Want we zitten hier in een... haast in een vacuüm in deze cabine. We hebben wien van de airco. Maar wien van de airco, maar je shirt duidelijk onder de scootjes. Meer wegen. Een broes voor de kop. En dat maakt het voor de skippers wel wat makkelijker. Het starteiland. Soort publiek weer. Scootjes komen daar. Ik boppen in hartstikke mooi tegenbij. Dat is ik wel eens hoor. Ja, dat ken ze soms neer ontwaan. Het is maar correct hoe de wind erin loopt met shirt te boppen. Ja, en dan wordt en die jouwe, ja, die liet je al haast het terras op te zielen. Jongens, de huldiging is letter daar, joh. Dus ja, nou is het rom te verwal. Ja, en wat mooi, rom te vreegje. En de jouwe mat aan mooi draaien. Dat dit nog verstandig al hier is om de S4 extreem. Want... Maar ja, Jenne wordt koen het hoor. Jouwe twong Jenne wordt die kant uit. Hij zit er nou voor. Ja, het is moeilijk te zeggen. Wat een romme draai. Die druk nou die wien uit het stuur bij Jenne Wout gooien kan dan. Maar we gaan naar de kop. En dat wie Snits en de lemmer. Snits en de lemmer. Ja, je mooi even van. Hoedjes kennen. Ja. De mooie fiscuswatches op. Van de omroep vanzelf. Van de omroep, ja. Een simmer gadget. En je de scootjes op te snitsen maar. De lemmer. We hebben toch zo'n fiscusprogramma van de omroep. Mooi. Ja, Biet. Biet? Ja. Nou, dan met de douwe visser dan de volgende keer. Hij hiet ik visser. Ja, dit zit nou de heel dicht bij elkaar. Het zit heel dicht bij elkaar. Maar snits, giet er voordeel. Ja. Hier de street. Een mooie street. Om het eerste en om het tweede plak. Om een die-overwinning. Ja. Liek erachterom. Op bakboord. Dan zal, denk ik, ze de ton al in kennen. Ja. Daar schurven. Ja. En dan wat straks ja, op die visserschen. Hij kan hem heel iets scherper om. Dus dan kan hij het gothic dichtvaren. En dan kan hij er makkelijk verdel. Maar Lemmer doet voor het klassement Joet de beste zaken ontnota. Hele goede zaken. Want zo mooi deze staan in de wedstrijd opschouwen van plak 3 naar plak 2 in dat klassement. En Jenne Wout zo mooi deze staan een plakje zakje van 2 naar 3. Op de 4e plak dan Akkerum. En 5e de Jouwer en 6e Jereveen. Maar die laatste 2 die schouwen heel tijd een scootje op.
Het is nog net bezield. En wat is het dan toch bijzonder? Ik ben Jaapie Visser, waar ze wisselvallig. Het skiprint. Als het alleen Maar, nog wel naar maar- de wedstrijden op Lemmersjes, tredjende en tweede. Waar ik, ja zeker, ja. Ja. En we sjuggen we hier nou ook al, ja, Grauwe zelfs met erachter, Jereveen. Aha. Die had, en we sjuggen eens even hoe Broes die voor de kop had. Maar Snits is eromheen en Lemmer gaat er nou omheen. Ja. Dus dat is 1 en 2. Maar het is nieuwsgierig om te zien of Jereveen een paar plakjes op start is. En dat is nieuwsgierig vanwege dat klassement, vanwege het podium. Een soort slachtoffer die aan de woord wezen moet. Ja, ik denk dat Jouwer en Jenne Wout er niets krijgt in een, zich al geen change bewezen. Ja, waar je Rick uitvalt, is natuurlijk Akram. Ja. Die ziet er niets krijgt ik nog hartstikke mooi bij. Hier wordt Loert. De Grutsko het jaren oer het balterke heen. Dat is de man die een chin houdt, zeg maar. Marine Spool is dit. Een hele sterke kerel. Akram daar komt er is aan, daar komt Grauw. Grauw aan. Grauw op bakboord. Ja, die gaat... Die gaat er verdeeld, denk ik. En Akram dat. Dit wordt even spannend. Dan zoek ik hem verkiezen als denkt dat het net kan even een tussenklapje, want anders komen er nog 2 aan. Ze gaan erachter del, want denk men ze zit al dicht bij de tonnen, kennen ze dan de tonnen al nog heavy. Nou ja, dan kan ze in ieder geval achter boppen die oren klappen. Want Jereveen die komt er Die ik komt er al aan. ik al aan. Kennen ze dan voor Jereveen del? Kennen ze op die Troddewien? Het ik een waagje. Het ken. Die rond is er. Ja. Maar Grauw gaat de strijd om de ton. Akram Jerv- heeft een plakje verlem. en Jereveen die stoomt op. En Jereveen stond op. Want het Akram op tijd genoeg gong. Of kan Jereveen eromheen? Nou, dat denk ik net. Ze lezen tussen de tonnen en Jereveen in. Dus dat zal wel goed komen. Maar ja, ze komen gewoon heel dicht bij elkaar in het Vlaarderwiense rek. En dan maakt het dit eigenlijk net zo vol uit. Als het ook achter of voor je best. Je mag toch geen risico's nemen. En dan zullen we, dat wat zijn, de jouwer voorbij is, toch? Ja. Ja, en Jenne Wout die zak het heel de laag. Die zak het nooit de achteruit. Dan zit het erop dat die van het podium aankukkelt. Bij deze staan, Akram en Jereveen vlak bij elkaar en achter elkaar, is Jereveen Akram voorbij in het klassement. Op het 10e punt. Dus dat komt omdat Jereveen een die-winning meer had als Akram. Dus dan staat Jereveen op het derde plak op dit maar start. even zien hoe het Jenne Wout om de tonnen komt. Op welk plak. Wat zijn voor de jouwer? Zo, de jouwer. Ja, dan is Jenne Wout een hele Ja, nauwe en zakken. zeg eens even, als die oren hem helly kennen, dan zit er jouwer er nog tussen, de hele maanden er nog tussen. Maar ja, dit wordt wel krap op die tonnen, want dat is nog maar de vraag dat ze hem erin kennen. Maar ze zitten, ja, de Winnie skift hier als een gek. Sjur Jenne Wout eens even, ja, die had het goed net. Ja, kiest hij ervoor hem nou? Ja, Ja. Het is net een gelukkige wedstrijd voor Sieberen van de Wisga.
Want ja, nou draai die oren ik. En dan had er Ekeli auto nog tussen. En dan komt de Zuidwesthoek ik nog onder de bakboord. Hoe komt dat maar de hele man in de Zuidwesthoek? Ja, dat is de hele man en die maakt het je rikken fout. Die wien die draait er helemaal, ja, en dan komt straks de Zuidwesthoek, hè, ja. Die kennen het door de wien. Benijd dat er in zijn laatste wedstrijd dan nog protesten uitkomen. Meestal doen ze het net, maar Ja, het gaat voor het klassement ik net zo vol, maar ja, het is natuurlijk, ja. het En dan skift die wien sa. Binnen. ja, dan wordt gaat hier heel vier boeten om. Ik ken net oors natuurlijk, maar Als ze Oh, het kruisrak nou kwatter maken, als ze dat al die en ik ken het. Het liekt er mij. Het liekt erop dat ze dat die rijboorten niet krijgt, Ja. dat die ton der volle tichtertje online, dat ik dat ze sjug. Dan is het is oud. daar Jennewaard pas. Het Ljouwert, Zuidwesthoek, Jennewaard. Jenne wordt Olfde. Zo. Dus dat, ja, dan Ja. zak je ze uit van dat podium al. Daar vallen ze nou van het podium. En dan komt Jereveen op het podium. Achter Jenne wordt nog de hele mannen. Huzem en Langwaar. Ja, en dan is Langwaar eens, ja, wel de meest constante eens dit kampioenschap. Want ja, het is altijd, je moet het nemen zoals het is. Ik ben voor de feiten. Ja, nou, haast altijd achterom. Er zijn een paar uitzettertjes, maar die sluiten hier. Ja. Maar het is een hele drege wedstrijd om de goede vlagen te zitten. Waar het laatste rak het beste die in had, dat is Jereveen. En de twee scootjes voorin weten hun paard ook te vinden. En dat is Snits en Lemmer. En wil Snits nou toch in dat rak wel een aardige afstandje van de Lemmer neemt, hè? Wil ze hartstikke liek om die tonnen in de kamer. Akkerum. Akkerum, Grauw. Wat Akkerum, Grauw en Jereveen zit ik dicht bij elkaar. En de Die voorste viel, twee, Grauw. daarachter wat zijn, zit er weer goed bij, hè? Ja, ja, laten we Stabiel in de Klaas van der middenmoot, Meulen even ja. nemen. Die had een volle beter kampioenschap vingen dit hier als Aroen Jeren. Ja. En dat jou de burger moet succes. En dat vond ik wel mooi in het commentaar van Maritse Nieskrek. Dan just ik een topzielster. Dat in een keer zei. Ja. Dat hier een oorsmatten, ja. maar nou weer wat varen, blik vooruit. Ja. En nou, dat had Klaas van der Meulen ik die in. En hier aan boord bij Sietse Brouwer van de Gerben van Manen, het koetsje van Jereveen. Vader Wien hoe je het touw net om dat bolderke heen, want dan zit er volle minder druk om op de grutschoot. Ja, nou wordt het geipt. Oh, die mooie westen. Zien hoe die pakt touw in één keer. Hè. Dan Ja, loeken ze maar- hem, dan loeken ze hem een liet beetje naar binnen, maar dan pakken ze dat binnen ongeveer ja, saai streng tegelijk in één keer. Je ziet wat mooi van nou, deze camera. En die pakken ze het hele zoutje in één keer door. Je loeken ze hem dan gewoon aan. En dan zwiepen ze hem oer naar de andere kant. Maar je bent al
oornewien ontzielen. Ja, er is net meer ontgiepje. En dat is al bij de snekenpannenboord. Die zit alweer in het kruiszak. Ja, die ben er krek omheen gegaan. Aan de orenkant weer. Hè. Het is weer de ene links, de oren rechts, de lemmer. Ja. En de rik omheen. En Otte Lemmers sabloot. En die kans eerder, want de voorsprong eerder. Dan wordt de Lemmer twarre in het klassement. Ze hebben een mooi grut gehad. Die Grauw nou op een derde plak. En ik had zo Grauw de Lemmer nog voorbij gaan. En is er voor hun nog niet te halen. Hè? Nee. De Lemmer is ook mooi te zien. Die had even links in beeld. Boppien. Maar een kwartklapje maken. En die weet ik van, ik maak naar die orenkant van de baan, dat wat Marit ik zei, aan de kant van het starteiland. Daar liep het de meest gunstige slag. Daar zullen we de Lemmer die kant uit gaan, wil nou Grauw de onderste ton ontronden is. En had de Lemmer snits van geen inskoetje les, dan had de Lemmer toch wel even het hele middenveld in. Hè? Ja, dat is altijd weer wienverstoring. En ik Grauw kiest dezelfde tonnen als de Lemmer gaat. Akkermeren. En Heerenveen. Die ene rechts en de andere links. Heerenveen, ik al heel goed verderwiensrek zielt, want die is al naast Akkerum kwam. En dan zielt Heerenveen echt wel vanuit die achterlijn naar voren tak. En Jenne worden het omgekeerde. Hè? Wat zijn en de jouwer ben er ik omheen. Nou ja, de jouwer gaat er nou omheen. En dan is er in dit verderwiesterrek net volle verloren in de voorrij. Maar wat zitten er een wienskiftingen Joert in deze baan. Het is ongelooflijk. Ja. En daar toch kennen. De jouwer gaat dadelijk terug de wien. Is dat verstandig? Drachten jere. Altijd Hoekstra. Ja, dit gaat ik net helemaal fijn. De touwen wat in de knoop al hier. Ja. Ja, dan pak je maar in een touw en dan in het innenwinserak dan hel je de knopen er maar uit. Maar het is net zo als je het graag wil. Dit is het voorderwiesterrek nog. En dit lukt de Sjen. Mooi daar het slachtoffer Jennewoord, want ja, die loopt op
bij het kopgroepje van Fjouwer. Zo mooi. Moet het begin van de wedstrijd. Maar het wordt nou helemaal opslokt door een heel soort orenskoetjes. De laatste scootjes die nou weer voor de tweede keer het cruiserak in gaan. En er wordt nog wel binnenste. Die kan de hele mannen er nog achter horen. En hier de koprenners. Ja, dus daar is Snits. Die neemt nou echt afstand hier. Die neemt afstand. Dus je hebt Lemmer even net in beeld. Maar neemt van mij, jongen, deze Snits had een hele mooie slag maken. Grauw kiest ervoor om te jaren. Maar Jervin helemaal die onderste tonnen te pakken. Maar er zitten, ja, nou ja, ik hou er op. Maar er zijn wienstroken en skiftingen. En Tjurgens even zulke mooie loften. Ja, dat wie ik al verwaskogen van hem hoor, hè? Ja. Jan Jonkman hier er al hoor. Dan is de boppenlucht is kouder als het wetter. En dan krijg je een hele vlagerige wien. Nou, waar er ontnood er goed van profiteert is deze man, Sietse Brouwer. Concentreert. Jest gewoon de adviseur fluisteren op achtergrond en naar de wienvlagen zien. Nou, en hier gaat het toch wel aardig meer wien hier. Ze moeten nou weer even wat deel aan, maar ze zitten tegen bij Grauw in de buurt. Nou, hoeveel winnen ze de eerste ronde om het tonnen Jervin? Dat wie het net best. Jochende. Ja. Ze komen nog heel dichtbij, maar Grauw had hem ook te pakken. Ja, die had hem ik. En Jervin zit er nog wel achter, maar die heb het wel aan. Mooie strietje voorin op Snitse maar en shirt gegeven. Dit hebben we nog net jedders, jongen. Het werd er in de waring. Het er in de spuik had een minuut. En dan denken mensen, ja, waar komt dat wel? Nou, dat zijn die lietse gotjes in de waring, in het gangboord in het Nederlands dan. En dat je shirt het altijd mooi. Als het scootje dan weer oranje komt, dan speelt dat wetter er weer uit. Dus dat betekent dan dat het maal gaat. Ja. Samen gaat het net voor Grauw. Ze binnen vanzelf kampioen en ze doen er volop mooi. Je wordt ik voor de dagprijzen, want kom ik heel dicht bij de Lemmer hier. Ja, de Lemmer kan Lemmer er nog verdelen hoe stuurboord. Het is er wel verdeel. En nu krijgt zich weer een enorme wienskifting. Nou ja, en nou krijgt Lemmer hem gunstig. Maar ze gaan wel door de wien, maar het kan ik wezen omdat ze op het tonnen maar sjoch even wat de vlagen de wien er nou komen. Ik denk dat Lemmer ik de tonnen bezielen ken. Grauw luidt wat heger. Snits is er al omheen. Die maakt het een mooi gatje. Echt een heel mooi gat. Want ja, dit is het waar in Nadiumkoor. En dat is nooit gunstig. En dan lezen er weer 3 vissers op kop. Dat hebben we vaker jongen deze week.
Ken Lemmer strak op het ton en dan nog voor Grauw draaien. Dat is de vraag. En daarachter daar zit Jervin al. Dat gotje is ik net met zo grut. Dat zullen ze nog redden. Hier mooi Grauw net tussen. Of zie ik net wan. Oké. Lemmer aansend vrij om de tonnen heen te draaien. En als we dan naar de achteraan sjoggen, Jenne Waard lijkt nou op de tredje plak zelfs. En die verskiet dan nog een plakje in het klassement. Want dan zo snits maar de koppositie joert, Jenne Waard ik voorbij gaan in het klassement. En dan leiden ze er samen mooi voor. En bij de start dachten we dat ze de allerbeste start hier van alle jaar. Nou, ze ziet hem direct bij en ze doen goed. Ja. Liek dat ze voor alles deel koeren, dat koer dus net. Het Jereveen het Akrum pakt. Ze krijgt Akrum nog vierde, nou het Jereveen vierde. De Jouwer het Akrum ik pakt. Sielterin is de jong. Ik weer een hele goede wedstrijd. Maar waar is wat zijn? Want die zit er ik nog bij dat clubje. Dus die komt er misschien ik nog hoor. Die zit erachter. Ja, die zit erachter. Dus dan heeft de Jouwer ik weer een mooie slagslijn. Ja, de Jouwer is Akrum voorbij. De Jouwer lijkt nou op het vierde plak. Mooi een treintje nou. De Jouwer, Akrum en wat zijn. Dan ben ik nieuwsgierig van of ze nou de voorste voor het klassement zielen of gewoon voor de dag. Want in feite, als Jereveen nou zielt op dit plakje, hè, dan is zij redden en de Lemmer tweede. Of is er nog zo gretig om nog in en in te hellen, want vooral Jereveen is volop in onval. Ja, maar als de Lemmer voorin bloedt, dan wordt dat dreef. Want dat verschil is toch wel aardig, hè? Tussen, Ja, maar de ik bedoel, Lemmer en, Jereveen ken nou ik zei ze van, goh, ik ga net zo mal op grauw onval, ik ga vrije koers en ik richt me meer op wat achter mij zit, hè? Die met de Akrum in de gaten houden. wat meer verdedigen. Meer verdedig je Ja. op Akrum, dat hij net in de noorden Ja. slag komt als Akrum. Wat vooral ik de Jouwer in de gaten En de Jouwer houden. ik alweer, Want, ja. Dat verschil is met een 10e punt in het klassement. Dus wat Nou, voor de Jouwer blijven. Ljouwertje. Loise krijgt nog op het 9e plak. Maar skarrelt ik een licht beetje naar voren daar. Hoe zullen we daar? De man voorop, shut, vooral ik naar de wien. Mooi rug te houden, deze koers. Steffen is dit, Steffen Huisman. Jouw aanwijzingen naar de vlagen komen, die zul je voorop jeder als achterop. Ja, Lemmer, Lemmer, Grauw en Jereveen. Jereveen. Snitsen is los.
En Grauw liet het, maar waar is jij waarom had ze kampioen willen winnen? Heel constant, altijd in de Vlaarijn uitbaan. 3 keer een die-overwinning. En als je van tevoren bespiegelingen hebt over een kampioenschap, dan zei ik van nou, toch wel minimaal 3 keer eerste worden, anders dan de rest het net. En wat heel wichtig is hield dit weer voor inzetten. Ja, hier zit de gemoedstoestand, je wordt ietsje Ja. minder wezen. Net, Ja, we hebben al wat. feest via het werk in, jong. Het is altijd wel feest hier bij de uitrekking van de prijzen. In de tinten op het starteiland. Dan komt die hele scootjevloot bij elkaar. Skippers, bemanningsleden, vooral die band. En journalist. En PS-journalisten. Maar zorg eens even hoe dat veld uitgescoord is. We zeiden al, het is een hele lange baan. Maar in die hele lange baan, met de laatste nog om de tonnen heen, wil Snitselhast Bij die waar het onderste. kruisrak in Ja, gaat. ja. De debutant. Huzum. Zuidwesthoeken. En dan Jenne Woord. Ja, de wat. 12e. En het is De Huzum heren valt- Moire en Langbaar. En dan hebben ze weer al een keer. En dan is volgens mij Huzum aardig opscoot in de drak. Ja, want die het laatste lijn. Ja. Bij de eerste tonnenronding lag Huzum 14. En ze draaiden nou eens nummer 10 om de ton. En Snits zit alweer in kruisrek. Riochs Bobby in het beeld weer dat ze krijgen hem te zien. En deze treien die matten nog om de tonnen heen, om de onderwinst tonnen heen. Het ben Lemmer, Grauw en Tjerveen. En de jouwer zit er ik net 4 aan. En wij gaan ervoor. Welke tonnen kiezen ze? Heerenveen ligt het voor de linkse tonnen te kiezen. Nee, toch. Wiepje. Ze gaan. Grauw zit er nou met niet, Ilke. Dus als Stoze Krek zei dus, dat kist beter net, want kist beter aan de boetekant zitten, of links of rechts. Maar de middenien is minder gunstig. Daar zit Grauw nou wel. Ja, zie je, Ja. Heerenveen links. Hier is dezelfde slag. Grauw gaat maar de Lemmer mooi. Wikselt ik zie slagen aan. Het is nu wel zo dat er nou net een soort skip bij me kon zitten. Dus er is hier net een soort ski op. Lemmer Vooral is in het begin. nog 12. Maar de onval zit vooral in het lange kruisrak nou. Ja, want Heerenveen docht wel een onval op Grauw. Ze gaan 70 liek om die tonnen heen. En Heerenveen kiest de orenslag. De stuurbootslag. Hier niet krijgt ik vaak gunstig. Maar bij deze win is het geen zekerheid.
Nee, want wat het ene rek gunstig wezen kan, dat hoeft het andere rek net gunstig te wezen. Snitsen redelijk constant naar de eerste slag naar het starteiland. En daarmee bouwen ze heel tijd hun voorsprong uit. Maar Sjurgens ontwetter ik je nou is het mooi zien dat je onderin Heerenveen valt klekt uit beeld links, maar je stiet volle meer wien. Volle meer rimpelingen op het wetter. Rimpeling op het wetter dan rechts. Hij kan daar gunstig wezen. Maar Ja, dat binnen zaken des op lest. Daar let de adviseur vooral op. Welke wienbaan ben er? En hoe kom ik daar? de jouwer. Ik om de onderste ton nou. Eerst voor de slag nooit het starteiland. En dan zitten Akkerem en wat zijn, daar ik alweer dichtbij. Mooi te zien dat Heerenveen een soort win heeft. Ken Heerenveen nog een ongeval dwan op de Lemmer en Grauw. Ja. Snits ligt het voort. Maar Lemmer en Grauw en Heerenveen ben nog druk met elkaar in de slag. En het lijkt dat Lemmer nou net meer vrij draaien kan. Hier is de snekerpan. Die kan zijn eigen paard kiezen. De jouwer rent ik hutje wordt. De snekerpan, de koprenner in de wedstrijd. Even een tosje erbij bij de lier en dan zie je hoeveel kracht op die treden staan. Met de lier kun je de pieken of de klauwval iets jongen. Dat zal in dit geval de piek wezen. Dat het tuig even ietsje strakker zit. En, dat is afhankelijk van de windsterkte. Heerenveen helemaal, die zet die hele slag helemaal terug. En dan ligt het aardig constant daar. Nou. Hij komt er heger en heger uit. Nou, ik weet net dat tussen boord vol rent hier de laatste dag, maar hier, Ja, even voor de sfeer. het Hier, wetter. het gruiste scootje. De kampioen. Lemmer vol grauw het jaren door de wingong. Lemmer had hem heger aanhouden. Dan mooi om te zien dat Douwe Visser net denkt van nou ik ben al kampioen en ik wil even leuk zielen. Nee, hij strijdt er echt nog voor. Dat maakt het een eerlijker kampioenschap. Dus dat is mooi. Ja, hij zei dat hij ik meer een geniertje is. Hè? En als je geniertje, ja, dat klinkt een beetje. Het wil dan net zeggen dat je net in de focus zit of net. Maar dan kun je een negativiteit loslaten en dan kun je heel mooi zielen. Dus ja. Je bent ze. Lemmer rechts, Grauwje links. Lemmers lukt hem wat heger te. Maar een heel verschil in snelheid. Maar wat was mooi Heerenveen onderin zeggen. Ja, hoe pakt dat uit? Die klap van Heerenveen. Dat liep het heel gunstig uit te pakken.
Concentratie. En voor de wisselgiet al Jit Grauw hun voorbij. En al Jit Jereveen hun voorbij. Ze lezen toch stevig op een tweede plak, hè? Ja, ja. In het eindklassement In het dan. klassement, ja. Ja, dan sjuggen we nou helemaal links de Snekerpan. Die gaat erop hoorn. In het midden, dat lietse witte streepje, dat is Jereveen, daar. En hoe dicht komt die dan bij Grauw en de Lemmer? Ja, want die leidt op bakboord. Lijkt hem even ietsje ongunstiger, Ja. maar sluit mooi hoor. Nou, misschien wel er voorbij. Ze lezen op bakboord, Ja. dus ze hebben sowieso voorrang. Ken ze voor Graudel en ken ze voor Lemmerdel. Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. Ik denk dat ze hier de tweede plak pakken. En dan zullen ze ik weer een formidabele wedstrijd. Want een hele minne start. Ze kwamen net door die startlijnen. Ja, Jasper Visser met Jouteldel, afvallen. ja. Jouteldel, nou is het wel... Als het te zien, dit jaar vind het gelijk mooi door wien. Want die komt ze straks zo stuurbordje in. Maar ja, je mag net hier voor de kop draaien zoals het heet. Dus ze zetten terug. En ze krijgen ik even gunstiger. Zij varen hoger. Ja, hij kan nog heel tijd heger en heger. Maar ja, je weet dat er twee straks omkomen, dus je moet de tonnen als je een stuurbord omkomen. Ik een iets beetje zielen, ja, dan maak je en hoe zielen budget meer meters maak je. Het spannend. Maar Ja. deze treisgoedjes, die maak je er een mooie street van, Joert. Daar het Snits, die het net last van ze. Die is alweer om de tonnen, zeggen we niet Die is correct. echt los. Hier, Jereveen. Ja, die had hem heel gunstig, hè. En ik ben benijd naar die jouwer, want die... Ja, die zet er nog een aardig handje aan. Maar ja, die sjuggen we nou rechts naast Jereveen ziel, dan wel door de boeg. Ja, dit lijkt het heel gunstig voor Jereveen. Die slag die wordt mooier en mooier. Bloed hield dit in die wien. Ja, je sjuggt hem iedere keer druk en snel. Ja. Ja, het wordt van dit kampioenschap druk houden. Ja, wel leer ik een heel soort van Marit natuurlijk. De zus van Rolf Bouwmeester. Die achter op het scootje hier van Jereveen zit. Dat altijd hele mooie termen. Trorwien. Ja. Nou, even zien. Ken ze stuurbord voor je horen twaardel. Het is altijd zo spannend. Leeuwt die druk stingen. Dat lijkt het erop. Ik denk het wel. De afstand is in elk geval volle liter. Ja, ik denk dat ze zelfs een god slaan. Ik nog. En dan is dat ik toch weer mooi om te zien dat er zo'n mooie baan in loopt. Want dat snitst de slag helemaal naar het starteiland en pakt dat heel gunstig uit. Jereveen tot dat heel tijd aan de andere kant. Maar nooit Jereveen tweede leidt. Nou gaat het erom, kan Grauw de Lemmer nog inhellen. Want met de Lemmer op het tweede plak is de Lemmer tweede in het klassement. Maar wordt de Lemmer vierde, dan is de Lemmer derde in het klassement. En is Jereveen de Lemmer voorbij. Wat ben ik blij dat het naast me zit. Want dit is ik haast net uit de rekening. Maar de Lemmer is nog derde, dus die leidt nog tweede in het klassement. Maar het wordt spannender en spannender. En de jouwer zit er ik alweer bij, hè. Die doet ik... Dan doet hij Haas en ik nog mooi. Ja, Want die zit er ik heel dichtbij. Grauw gaat als vierde om de tonnen.
De Jouwer als 5e. Ja, die strijden ik voor wat ze willen binnen. Wolle zelfs ik graag op dat podium. Hè, Rinus de Jong stierde voor hierop, weer treden. Ja, en dan denk je toch bij een aantal scootjes, jongens, dat word je altijd verzeld, maar wordt wat stabieler. Want als Ja. dan just de Jouwer zo snel en zo goed zielen, Jervingen de laatste 3 dagen. Maar ja, het is misschien ook even wat wennen om elkaar, om de nieuwe teams, mooi nieuwe adviseur bij Jervingen. Dan, maar dan hij een goede lijn succes voor Takomir. Je kan ze op 4e bouwen. Maar het is de Lemmer, denk ik, die het meeste zwit in de hand had op het stuit. Ik denk het. Als de Lemmer nog 1 plakje uitzakken, dan verliezen ze het 2e plak in het klassement. De tussenstand. Eerste Snits, die leidt eruit. Die het uitstaan. 2e, nou het Jervingen. 3e de Lemmer, 4e Grauw en 5 de Jouwer. En 6 is Akram. Ja, en waar hier dat een paar wedstrijden liep. Bedenken ken, toen hier we echt zijn van god jongens, de regerend kampioen. En het liep al eens even helemaal nergens op. Dat ik met eens het podium. Ja, dan winnen ze vliegen hier in, maar nou 2. Ja, dan liep het wel weer redelijk goed. Al is het gat natuurlijk een heel soort punten maar Nou, en Douwe als Vissers van je Grauw. naar de voorgaande jaren en de punten aantal, dan hebben ze echt wel meer punten dan de jaren hiervoor. Ja? Dat is wel een groot verschil. Hier is Snits in het voorwinsterrek. Op wij naar de onderste tonnen. Ja, de Munies krijgt de bel al en dat is net voor de laatste ronde, maar de lokale ijskoopboer. Maar Denk ik, het zit er wel haast aan te komen, hè? Want waarin we Ja, ook het even voor jou. We maar 2 worden zielen, zei Harry Amsterdam. Rug zit steertejacht, ik ben onwezig. Die zal straks tussen de treien scootjes inlezen bij het starteiland om bij de kampioen in elk geval eerst de Berenburg. Eerst in Berenburg, hè? Dat bad op het wetter toch? Dat bad op het wetter. Zodra het grauw straks over de finish is, dan komt het steertejacht erbij. En dan komt de commissaris van de Koning, Brok, die komt onboord. Mooi, dat is ook een heel mooi dienblad in de vorm van een zwut. En er zitten gatjes in, want die glasjes, dat zijn vleugeltjes. Die kan net steen. Dus als die in de hand heeft, dan kan ze net deel zetten. Dus dat betekent Opdrinken. in één keer opdrinken. Gelukkig bent heel lietse glasjes. hè? Ja, ik wil ook gewoon. Langwaar. Ja, en Hier is het steertjacht. Ja, wat gasten erbij. Zo zeggen ze, daar is het zwart, maar nee, dit zijn stukjes cheese. Ja, nog wat keert Maar onder hier de tonnen. langwaar, hier helemaal rechts, hoe stuurboord. Ja, het gaat er maar. Ja, Ja, die gaat met rode wien, maar ja. Want ze moeten die tonnen heli. Ja, de wat is bij wat naar voren gescoot. Ja, die Hè, zit. die luisteren Ja. correct tredjende. Maar die komen er nou weer wat dichterbij. Op de achterste lezen die nou, nevens mij. Ja, Achter Akram. achter Akram. Die hebben 3 plakjes ophellen en ik een gatje. Mijn 8e plak. Komt hier aan de woord. Op hetzelfde aantal punten als de Jouwer die het nou op het 5e plak luidt. Net op het podium dus. Snits is weer om het tonnen. Zit in het cruiserek. Dan En dan ben zou ik. het wel eens wezen kennen dat nog een keer naar Boppen te gaan. En dan. En dan een Varewiense finish. Want ja, deze nog net om het tonnen binnen en Snits alweer in cruiserak. Ja, dan wordt het tik natuurlijk wel minuten later voordat de Zuidwesthoeken die nevens mij nou als laatste looit. Terwijl de finish is aan.
Maar de spanning zit hier. Ja. Grauw daaronder, Lemmer in de midden. En Jereveen, ja, die loopt gewoon voor de Lemmer. Ja, maar Jereveen, wie krijg ik het wat? Ja, zeker. Om Ja. die bobste tonnen heen. En Ja. die bleef ik mooi dat gaat. Ja, die is tot verbazing. Ja. Bleef me verbazend. Dus, maar die loopt op een mooie tweede plak. Maar ik ben nieuwsgierig. Kiezen ze nou werven die linker tonnen? Hè, want Snitske is weg van de rechter, wat ze heel titel toch? En dan die, Maar die maar kennen ze daar nou? Kennen ze daar verdel? Kennen ze daar verdel? Ja, denk je het om. Gaan ze de kar om die ton te maken? Gongen nog. Hongen dan, maar Lemmer, het ik gong. Maar ja, ze kennen nou ik een orenslag kiezen, want Nies Krek moest ze zien onval. Pakte natuurlijk vanzelf heel goed uit. Nou, met ze eens een beetje verdedigen op die orenscootjes. Ja, en als je dan naar rechts gaat, dan lees je heeg in het veld. En dan kun je mooi draaien. Mooi degene die je in de gaten houden willen. Dus tactisch zou het de rugtonnen voor hun nou ik net nadelig uitkomen. Nee, maar denk je net dat er nog een onvalslag dwaan wil op Snits? Nee, dat zit er. Nee? Dat is. Dat verschil is te die groot. show je net eens in beeld. Nee. Snits is, Is voort. die is echt voor die show weer al. Die had zelfs die hele slag al allemaal kennen naar het starttuil aan huis. Dus, Jereveen gaat in die om de stuurbotonnen. En maak het nou voor de eerste eens een keer die slag naar het starttuil aan. En ja, de Lemmer zal dat Die dat prima ik. vinden, want die had nou zien dat er strak dan- achter Jereveen En bleef. Grauw, die pakt nou de orentonnen. Die prak, ja. Ik denk dat Grauw nog wel een plakje pakken wil. Nies krijgt ik al een paar keer die slag maken. Nou ja. En de jouwer gaat van de rechter. Je rug zonder in beeld. Testje we snitsal. Ja. Een eind voor alle scootjes uit Ziel. Hier de jouwer. Rinus de Jong met de witte pet. De nummer 3 van Vlietnier in het eindklassement. En komt Grauw nog tussen de Lemmer en Jereveen in? Hè? Nou ja, dat is eigenlijk de vraag. dat Denk je is, het om? En kan Jereveen de tweede plak vasthouden of pakt de Lemmer Jereveen nog? Het gaat echt even om de plakken 2, 3 en 4 in deze wedstrijd. Die het uitmaakt hoe het straks het podium eruit ziet. Lemmer draait. Je Jereveen mooi. Kies ze verdedigen of zet ze terug? Ze zetten nog terug. Dan ben ze uitzoeken van deze slag. Maar ik zie je nou ik. Nou draaien Ze ze. laten Ja. ze net de 4 gaan. Snits hier voorbij de hefterrein. Daar helemaal onderin. Achter daar, dat hele lidskipje daar wie Grauw. Ja, die het dus voor die oren tonnen kiezen. En krijgt hem daar wel mooi. Niet correct, ik hield hij de slag die Jereveen maken. Ja. Maar Snits kiest consequent voor deze slag.
aan de boppenkant van de baan. En morgen worden hier de grote skippen inwisselen voor de Lietse bootjes. En dan barst hier de Sneekweek Ja. los. Honderden boten in verschillende klassen. Maar verschillende banen hier op een Snitsemar. Ja, het Snitsemar is toch wel het Wimbledon van de zielsport, toch? Ja, nou ja, de Sneekweek is verraad verneemd in de hele, in de hele brood. Is dat dan wel eens een mooi ding? Nee. Oké. Nee, dus, er komen een heel soort mensen op af. Heel soort zielers, maar ik een heel soort mensen niet. De wedstrijd joggen en feestvieren najaar in. Ja. Overdag voor de eer, s'avonds voor de sfeer is dan het slogan van de Sneekweek. Ja. Heerenveen. Nog voor de Lemmer. Ja. Maar hoe komen ze aan nu met grauw? En de jouwer had ik voor die oren tonnenkeersen kreeg. Aha, ze kennen hegen, ze kennen hegen. Echt, de Gerben van Manen is de laatste 3 dagen helemaal los. Ja. Het rint als het spoor. En deze rint ik als het spoor. De Snekenpan van Jappie Visser. In het begin van de wedstrijd nog even in gevocht met fjouwer orenskoetjes. Maar al vrij snel los. En ik een eilas. En ja, het is al op de nummer 12. Hij 12 hele minuut vastsprong. Ja, dat is een hele eind. Zie, hier hebben we grauw en de jouwer. De jouwer en... Sjurgens hoe die jouwer daar een soort wien had. Ja. Het hele brede skip dat net zo snel op je neer gaat, laat je er echt. Ja, die zit hier al heel dicht bij Grauw in de buurt. En hoe komen zij aanstaan bij de Lemmer uit? Want Lemmer liep het Ja. wat minder gunstig. Ja, die moest trouw die voor de Wiense skippen meenemen. Omdat ze dus sabatiet trouw de wien hier winnen. Ik weet net dat de Lemmer... En nou moeten we even de kotter in de gaten houden, ik. Want als dit het laatste Ja, cruiserak is, of er komt nog een... want dat zou er nou dan aan zou zijn nou schot. eens de vlagen erin matten. Misschien doe ik nog wel een licht startlijntje omheen. Dat Ja. ken ik nog. Dat ze hem even vanuit de onderste ton een liedspietje. En dat is ook wel mooi weten, want dan kunnen ze nog wat voor het starteiland lezen. Het lijkt erop dat het wel een kwart in de wies fijn is voor de zeel. Maar dat zullen we zo. Snit zit er in elk geval omheen. Ja, dan moet ze eigenlijk nog even om de laatste tonnen heen. En dan meestal op dat moment dan moet de vlagen erin weten. Want ze moeten natuurlijk anticiperen kennen van hoe ging ik op een finish aan. Nou goed, snits mag je niet in rekening te houden. Maar nou ja, we zeggen het juster. Het had al vaak zijn. Toen moesten er wel een aantal scootjes goed rekening met elkaar houden. En Heerenveen die gaat je nou rond. Ja, die wie er natuurlijk al voor. Maar neemt ik al afstand van Grauw. Die liet het hier onbedriegen. Nou, een tweede plak dat te gaan. Grauw en de jouwer? Ja, maar de jouwer zit er ook nog bij. Ja. Ah, en dan is het... Maar waar is de Lemmer? Waar is de Lemmer? Hoe komt die uit? Daar is Daar de Lemmer. is de Lemmer, maar ja. dat zullen we horen nog net. Dus we weten nog net hoe ze lezen. Maar dit komt Nou. weer heel dicht bij elkaar. En wordt het dan op de finish weer mooi een opstekkertje verschil. Grauw. Maar al meer dan een week de oranje wimpel voorop. Namen moer van Jennewaard. Die ik even een tijdje
de leider in het klassement weer. Maar dat gaat net lang worden. Ja, ik vrees met grote vrezen dat het en de Jouwer en Grauw behoorlijk gunstig lezen ten opzichte van de Lemmer. Ja, en dat de Lemmer. Hier is Jereveen. Die is vrij voor. Grauw, de Jouwer. Derde Lemmer. Ja, Grauw is los van Lemmer. Ja, en ja, ja. dat geldt ik voor de Jouwer. Ja, En ik net liet zo eens zien. En dat is ja, dan weer gunstig voor Grauw en de Jouwer. Want zo hoe men heel iets klap komt heen straks Stubert naar die bopperste tonnet daar. Jereveen is als het ware om de bopperste tonnen, maar een mooi gat tussen Grauw, ja, en ik de Jouwer, want die komt ik nog heel dicht bij Grauw. De Jouwer, op bakboord, kan Grauw de vertel. Dat ken, Ja, ja, want, dat hij ken. want die had hem oezield, die had het gevaar jongen. En dan gaat Grauw mooi snel in een bogen om de Jouwer heen. Maar die lezen heel dicht bij elkaar. Dat kan in een varenwiense rek nog wel eens heel spannend worden. Ja, en dan en dan gaat de Lemmer De als Lemmer. vijfde om de tonnen. En dan stiert de Lemmer nog op het podium. Maar als de Jouwer Grauw voorbij gaat, dan net meer. Ja, als dit en als dat. Maar ja, zo zit het wel. De Lemmer nu als vijfde om de tonnen. En de Jouwer is vierde. Tje, als de Lemmer vijfde bloedt en de Jouwer weer treden, dan staan ze gelijk. En dan telt deze laatste wedstrijd. Ja. Dus dan is het podiumplak voor de Jouwer. En dan heel stabiel op het zesde plak. Wat zijn? Zielt ik weer een hele goede wedstrijd, Klaas van der Meulen. ja, die, Ja, die is heel chapeau. stabiel Chapeau. op dat soort de plak. Joet. En had ik aansluiting bij dit kopgroepje. Zak het er net uit of zo? Nee. Dus Het is wel wat te laat wezen om nog voorbij te varen. Want, het lijkt erop dat we als een Lietse in de Wiense finish hadden. Dus nog een heel iets kruisrakje vanuit de gateway omheen. Dan daar lezen de orentons binnen de drok met waanden. Voorop nog heel tijd Jaapie Visser van Snits, helemaal bobbing. Stabiel op een tweede plak. Sietse Brouwer. nou, stabiel. Dus Ja. aardig omheen. Jawel, maar geklommen, nou in de zin van dat het net zo bedriegen is voor Nee. die beide hanggatjes. Er zitten draaien hier dicht bij elkaar. Dat is Grauw, de Jouwer en Jouwer Lemmer. en Lemmer. Ja. Hier de snitsers. Binnen op het eigen wetter. We hebben het vaker zien dit kampioenschap. Ja, Het en, is, en het is ook een heel soort vregen aan alle skippers. Hè? Is het nou een thuisvoordeel? Nou, Has Elsen hier zei het nee. Het is eens net dat het wat uitmaakt. Oh. Maar op een oude wetter soms zeggen ze van de BNN Woord. Nou ja, daar keer dan, dat is wel specifiek.
Dus net zo vanzelfs ik bij de wedstrijd van Terhennen. Ja. Op dezelfde maar. Ja, dan houden ze u misschien al je voor de gek. Maar En dus Jennewoud won in Jennewoud. Ja. Grauw won op Grauw. de statistieken zeggen dus wat oors. Maar Ja. misschien is het ook wel mentaal. Nou, dat zult zeker mooi spelen. Jereveen. Op welk plakje eindigt hij Joert op het podium? Ja. De dijklassering liep het een tweede, maar de eindklassering, dat is nog de vraag. En waar hier dat tocht? Ja. Doet ze Tezi al of de waarden in Nederhuizen. En 4 voortzakken in het klassement 6e, Hesselijn. En dan nou echt strijden om dat tweede plak. Hier is de finishvlag. Dan is snets om die onderste tonnen en dan zit ze een lietsklapje op helimatten. En dan luidt de finish wel in de wien. Ja. Maar het is maar een lietskruisrekje wat ze dan nog zullen matten. Snits, Jereveen, Grauw, de Jouwer, Lemmer. Zo luidt het op het stuiter heen. Tussen Grauw en de Jouwer sjuggen we de snekerpan. Die zielt nou op de fine zoon. Aasen van lietsklapke matten. Nou, wat een fantastische wedstrijd voor de Snekerpan, Joert. Op een snitsen maar. Let eens even zien dat ze hier de heer en master binnen. Krijg als de wedstrijd bij Terhennen winnen ze ik Joert weer. En dan pakken ze in dit kampioenschap 2 overwinningen. Maar te vaak ik achterin zitten en daarom net op het podium. Maar hier kerst van ze hier kan ze op vierde bouwen. Ja, dan weet je dat het skip rint. Ja. Dan weet je dat je het kennen met de bemanning. En nu nog stabieler werk. De finish stond hiervoor. Ik heb Grauw toch wel een afstandje van de jouwe naam had. Dat is gunstig voor de Lemmer. Ja. De laatste troddewien van Jappie Visser dit kampioenschap. Want hij zielt nou streekrecht op de fine zone. Mooi. Echt een soort blitzkik hier. Ze zal ik verronnen wezen. Juist er een tweede plak. Misschien is dit een revanche. Want waar eindigt er aan zijn tweede? Altijd Sabloet in elk geval. En dat is het Jereveen. En dan is die Volkwaarde correct omgekeerd. Onjuster. Ja. Dus we toch dezelfde haatrolspelers weer voorin zitten. Ja. Want het lijkt erop dat in het Varenwieserak
geen verschoning was binnen. En ik, zoals nou de gate erin leidt, zit er net soort onvallen in. Nou dat hele lietse kwarte kruisrakje naar de finish daar. Want zowel Heerenveen als Grauw kiezen voor de wakboerslag richting Stadeiland. En dat doet ik de jouwer. Dus ja, dan is het Dat de is- top 3 liek het. Liek het vers te lezen. En dat betuurt vanzelfs, Gerrit Pietersma checkt nog even de boord. De Ja. oud skipper van Jennewoord. De witte pet en het witte shirt, dat is Gerard Pietersma. De commissaris die 8 op het achterdek. Heerenveen hier ik op wij naar de finish. En dan zitten ze achter ons, Jen. En een hele mooie inhaalrace, heel knap zield. De Van Jochen naar 2. Jochen Nectar. Nou, klasse. Mooi voorsprongen benoemen treien. Heel mooi om te zien wat dit voor de man betuurt. Zeggen we bij de eerste hier nog een zuinig handje omheen. De tweede wie al wat uitbundiger. Nou, En juist de- ben ze heel blij. Dat Deze weer- zet ik bij goed smaatje. Deze die is, ik denk dat ze nou nog blieder binnen. Voest. Tevreden niet. En dat mooi. Nou, ze kan zeker tevreden wezen. Een baaswedstrijd zielt. Dus boordjes eromheen en mooi, camera's en microfoons. Maar dat komt aan. Eerst hebben we de finish van de noemertraaien en dat is de kampioen. En alweer 3 uur net van start gegaan, weer de al kampioen was. Maar hij had ik een hele mooie wedstrijd bij Zieltje. En dit is treden over de streek. Ja. Zo ziet stabiliteit eruit. Het grauwste scootje. De oude visser. Mooi naast een Tammo Oosterhof. En hier komt de jouwer. Ik kom wel voor de finish. Dat zit ik even een voorzichtig juichje. Knap zielt. Goed Zo zielt. snelheid in Ja. het schip. En dan een lemmer. En dan gaan we naar de lemmer. En dan is het podium bekend, liek het mij. Dan is het podium bekend. Dan hebben we op het heegste treedje Grauw. Op een tweede plak Heerenveen. 48,8 punten. En ze komen nu over de finish. De lemmer op het derde plak naar 49,9 punten. En vierde de jouwer met 50,9. Dus die zitten maar een punt achter. En dan had aan het begin van de wedstrijd Jenne Woord nog even op een virtueel tweede plaklijn. Maar die had een hele minne wedstrijd zield. Wat zijn komt nu op de finish aan. Zal als 6 door de streek gaan. Ja, Ja, ik blijdschap. Ja. Mooi. Mooi voor Klaas van Meulen. De wou hem heeg voen. Het een mooi kampioenschap zielt.
Het wachtzien is nou eens ik wel even op Jenne Wout. Want op wat voor plak eindigt Jenne Wout? Joet. Ja, die komt nou weer op die Verwinse scootjes ordentlich het mij daar. Ja, daar met Akram ik ergens zitten. Die zit nog wat heger. Even kniepen. Want als Jenne Wout als Sander finisht, dan hebben ze lieke volle punten als die jouwer. Maar ja, dan telt die laatste wedstrijd en dan wordt de jouwer vierde en Jenne Wout vijfde. Ja, even een tuut voor de kampioen. Ja, het zal er juist er al in gaan, maar nou hier op de snitser maar. Hij heeft een heel lekker luchtje op die Joet, want hij verwacht een heel soort tutten. Zo. En door best wel bij hem in de buurt, dat zak in de Ja, gaten. ik heb hem ook even draaien tutten nieuw zelfs, want dat verzin het er. Prachtig, even bij het publiek wel. Even een ere rond die... Maar wij zullen nog scootjes die hoe de streek komen natuurlijk. Ja, en- Dat is Akram die Akram leidt voor Jenne Wout. voor Jenne Wout. Akram gaat als Sander dadelijk om die oer die finishline heen. En dan zal Jenne Wout achtste wezen. En even Sjen, waar is Ljouwert? Want Ljouwert liep het heel wat aparts te doen. Want die ziet er toch niet, krijgt ik goed bij. Ljouwert laai op het negende plak. Volgende plak. Wat? Akram is finisher. Dus heel dadelijk Ljouwert in de gaten houden. Hier het kampioenskoetsje. Het wachtzien is op het steertejacht. En dat komt altijd loszijde. Meestal wil dat ze nog op het wetter binnen. Ja, het schot van Jenne Wout. Geen handen omheen, want ze zal net blij wezen met het resultaat van Joet. Ze verskiet het podium, Joet. Puntje van, mooi starig. Ken je lang niet zien van alle publiek en het applaus. En mensen vinden dat ik mooi zelfs. En daar Daar het weer schot voor Jenne ja, Wout. dat weer skrek een orenklap. Ja, Ja, dat heb je wel eens. weer. Hier de kampioenskipper. Daar het kampioenskoetsje. Maar de hele bemanning die de lokwensken in ontvangst neemt, het applaus in ontvangst neemt. Komt daar drachten denk ik op de finish hoor. Wat, Ja, die soest daar wel verwacht je. drachten. Want ja, er zijn natuurlijk 14 scootjes in de race. En dan die het- wat ik al hier nog even. We zijn al haast 10 minuten verder. En er zijn de laatste dan net binnen. Adam Hoekstra. Bij Grauw zit er in het begin de eerste dag al prachtig bij. Toen waren er 16 en ik. En, Ja, dat weer zijn beste wedstrijd. Maar te vaak 14 punten, 12 punten. Hier is het steertejacht. Anker, alomheen. En ik meen eens een keer weer het net. Ed Nijtels die toen een mooi sprongje op het oren skip stappen zo. En die stapte ertussen. Ja, dat zag er heel pijnlijk uit. Dus, maar goed voorzichtig. Zie, hier is de Sjen dat het gruiste scootje nog altijd heel stadig bij de Condel geleadet. Op waai naar het starteiland dat de kade uitzet is. Want daar komen de scootjes te lezen die het op 1, 2 en 3 eindigen binnen in het klassement. De vlagen. Berringtop.
Ja, ik sta hier op het achterdek en eventjes op Van Grauw natuurlijk, want ja, dat is de kampioen. Hier komt Assen de Berenburg, daar had je natuurlijk bij wezen. En dan werd je dan druk evalueerd met Douwe, want Douwe, ja, die op een hele leuke wedstrijd, hè? Ja, Misschien van je wat minder spanning. nou, maar dat viert je op dat moment. Dat de kampioenspanning er net weer, dat vonden we wel noffelijk eigenlijk. Maar je wil het toch zo goed mogelijk zielen natuurlijk. En het weer werd een geweldige baan, geweldig mooie wien, dus helemaal super. Ja, maar toen vregen ze mij nog van, waar is er eens tweede worden? Dat hier is toch zelf, die is in de gaten? Nee, daar hielden wij net op telt. Nee. Ik wist wel dat het dicht bij me kan zien, maar niet hoe precies. Maar Heerenveen, geweldig. Ja. Ja, daar moesten twee plakjes tussen zitten. Ze moesten zelf tweede eindigen achter Snits. Want ja, Snits wie natuurlijk die wie helemaal fort, die wie net maar in te helien. Maar er moest eigenlijk nog een scootje tussen. En daar wie Grauw. En toen kwam de jouwe er ook nog tussen. Ja. Sneu voor Jasper. Ja, sneu voor Jasper, maar aan de andere kant, als je in 2 dier treden wist, dan doet er hetzelfde wat ik doe op Drachten. 2 dier treden. Nou, dan had hij nog een hele mooie takkels warm, toch? Ja toch, dat de meesten. Nee, dat is super knap. En Heerenveen natuurlijk, die kreeg de swingwet te pakken. Ik heel goed zield. Dus ja, hoe mooi wil je het hebben? Nou, het kind haast net mooi. Nou, het 14 jaar komt er aan snel aan. Ik zal even een paar bemanningsleden. Ik zeg Tammo even erbij helien. Tammo de adviseur. Want natuurlijk hebben we altijd de skipper. Maar Tammo, vertel eventjes. Ja, de bril ken wel even nog. Hè. Vertel me nou eventjes. Wat is nou de kracht van Grauw? Dat we een heel sterk team zijn. Op alle posities. Dat is denk ik de belangrijkste kracht. En altijd de blauw vechten en in blauwe lowen. Dat is echt denk ik het meest geweldige van dit team. En ja, we hebben nooit verlend in een wedstrijd. Dat nooit op je aan. En ja, ik denk dat wij altijd wel, wel slim zielen over het algemeen. Wat is dat dan, toekzielen? Ja, op anticiperen op winddraaiingen, goed naar de windje en net de volle risico's nemen. Dat is mijn scootje ziel en ik funest. Hoe komt iedereen een keer? We hebben het op lang warm meemaken met jezelf, maar dat gebeurt net vaak. Maar dus dat soort dingen voorkomen, dat scheelt ik enorm, Arjen. Ja, precies. En je kent natuurlijk openen. Volgens mij matten we over. We matten naar de Berenburg. Sorry, Tammo. Want ja, dat wil ik natuurlijk net missen. Want daar is het moment van de commissaris Arno Brok. Ja, de vogeltjes staan al klaar. Het steertjacht komt nou aan en dat is natuurlijk de kracht van dit Grauw. Als ze een keer in minder start hebben, ze skarrelen altijd naar voren. Wat doch je dit weer keurig, commissaris? Nou, kerel. Oh! Commissaris! Hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Letterlijk wezen. Zul je daar het voor nou? Een lekker berenburgje van de commissaris. Ja, ook jongen. Dankjewel. Ja. Ja, Wils dat het scootje om kant maken wordt hier bij Grauw. Hè. De sound die weer optuigt. De vlagen wordt in top. De vlagen mat zelfs in de top. Hier de vak eraan. En de commissaris hebben daar nog in. Mooi de Berenburg. Mooi de vleugeltjes. Nog juist dat mooie dienblad ik. Ulbe Brandsma hier, oud skipper. Tutten voor Aleida, de vrouw van de skipper. Die ik een Berenburgje krijgt. Ja, lekker. Wil dat er een peer nog even het werkje maken? Gauw aan de kant. Gauw aan de kant, dan is er rond voor elke keer. Want de vrouw die komen hier aan, ik al lekker op dat dek te staan. De band die komen erbij. Het feest wordt maar de hele vloot van Grauw wordt dat viert. Ik wil mooi om de commissaris informeel te zien, hè? Petje op. Ja,
Proost jongens. Mooie vleugeltjes ben dat. Met binnen wolklesjes. En naaie lesjes. Wat heb ik niet al gebeten hoor? Ja, de eerste glasjes bier komen er ook al om. Even de Berenburg voor het spelen. Maar ja, dat mooi. Dat mooi, ja. Er binnen een paar dagen dat het mooi. En Joert mooi dat zeker. We hebben een uitslag. Want alle scootjes zijn finishen. Eerste weer dus Jappie Visser met de snekenpan. Twee Sietsebrouwer het Jereveen. En hij maakte daarmee ook dat ze tweede eindigen in het eindklassement. Op een derde plak de kampioen Grauw, Fjouwer de Jouwer. Heel goed zielt Joert ik weer. 5 de Lemmer. Krijgt derde eindigen in het klassement. Krijgt voor de Jouwer. Op een zesde plak, al een paar keer hebben het zijn, maar ik bloed het nog een keer zeggen. Klaas van der Meulen heeft een hele mooie wedstrijd zielt en is zesde eindigen. Sander Pietermeter maait Akkerme scootje. En dan naar de volgende scootjes. Op een achtste plak Jennewoud, Siberen van ter Wisga. Hij stiert tweede in het klassement, maar is Joert van het podium afvallen. Njogende Drachten, ziende dat orendrachtste scootje de hele mannen. Alve Ljouwert, Tolve Zuidwesthoeken. Tretjen, Huzum en Viertjen Langwaar. Ja, dan is er een klassement. Mooi Grauw op 1, 29,7. En dan is er een groot gat. Maar de nummer 2, het Jereveen, 48,8. Treien de Lemmer, 49,9. Fjouwer de Jouwer, 50,9. 5 Jennewoud, 51,9. 6 Akrum, 54,9. En 6 Snits, maar 56,8. En deze zo'n scootjes hebben alle keer 1 of meer keer een die-overwinning hebben. En dat kennen we net zeggen van de oren. Maar dan is de best of de rest. Zat Ilke krijgt zij wat zijn met 72 punten. Zuidwesthoek op een jongere plak, 84 punten. Zien Ljouwert 88 punten. Huzum had ik 88 punten, maar Ljouwert weer Joert voor Huzum. En daarom is Ljouwert ziende worden en Huzum 11e. Tolf de hele mannen 97 punten. En 2 scootjes maar meer dan 100 punten. Komt net zo vaak voor. Drachten 103 punten en Langwaar 107 punten. Dat binnen alle cijfers van dit kampioenschap, het SKS kampioenschap 2026. Wil dat we zeggen, nou een mooie snitsen, maar dat alle bootjes beginnen te varen op wij naar het starteiland, want daar is het feest. Hier zeggen we het starteiland. En Grauw leidt je voor, dan zien we het steertejacht en dan daarachter het groene scootjes van Lemmer. En daarnaast leidt het scootje van Jereveen. Dit zijn dus de treien die op het podium staan. En op het starteiland bij een microfoon staat Arjen de Boer, mooi Marit Bouwmeester. Arjen, kom er maar in. Ja, Marit, van hier op het Stadeiland, daar lezen ze de scootjes die op het podium steden. Jereveen, de Lemmer en natuurlijk de kampioen Grauw. Wat is nou, ja, nou hier is het haast net meer, hè? Op het wetter. Nee, en iedereen weet natuurlijk, ik ben hartstikke onpartijdig. Of net onpartijdig, want ik ben natuurlijk voor Jereveen. Hartstikke onpartijdig als Jereveen maar wint. Ja. Maar Grauw echt sowieso de terechte winnaar. Ik bedoel, Cecile Hut, Cecile Goert, ze hebben helemaal geen slechte resultaten eigenlijk deelzet. En ik, de Lemmer, geweldig. Het tweede hier dat hij nog maar mooi doet en hij komt op het podium. Ja, en hoe Jereveen het dien had de laatste paar wedstrijden, want ze waren eigenlijk kansloos. En dan toch, ja, 2 wedstrijden winnen en ook tweede. Ja, geweldig. Ja, 2 keer winnen op de Lemster bij. Dat wie heel gunstig gezind. Maar Joert, wie het best wel een lastige start. Maar ze skarrelen heel goed naar voren daar. Ja, en het weer ook gesteld. Want eigenlijk Jereveen de hele 2 weken eigenlijk een goede start, maar zielden ze naar achter. En wie het eigenlijk Jennewoud en Akrum die vaak heel slecht starten en naar voren kwamen. En nu weer het oorsnom, want eigenlijk Jennewoud en Akrum weer een goed voort. Dus ik dacht, nou, die binvoort, die blauwe voort. Maar ja, dan zie je toch maar dat vlagerige waar, drukt het in elkaar. Een beetje wedstrijdspanning misschien. Ja, ze kwamen gewoon het goed uit. Nee, zeker niet. En we wisten echt van Jereveen mat voor de Lemmer. We moeten trouwens wel goed in de gaten horen wanneer de huldiging is en wanneer het
Grauw het zilveren scootje krijgt van René Nagelhout. Maar we wisten dat Heerenveen maar voor de Lemmer eindigje. Maar dat wie net genoeg. Er moest nog een scootje tussen. Ja, en ik spruts kreeg mooi Grauw en zei, hey, wij wonen dus eigenlijk net maar de strijd bemoeien. Dus hij best wel heel sportief vinden. Maar ja, de jouwer hier ging echt super snel. En die zet een geweldige wedstrijd del. Maar ja, helaas is dat voor hun net goed genoeg. Maar ja, dit weer wordt de ontknoping. Dit weer een spannende laatste dag. Ja, precies. Want hoe zie je de stoot dan bij u in het radioboordje? Ja, sorry voor alle mensen die mij heel vervelend vinden. Ik ken dat wel begrijpen. Ik zie het natuurlijk echt vol Heerenveen ontmoedigen. En het was mijn eerste keer als analist. Ik vond het wel heel leuk. Het maakt van dichtbij mooi. Is echt heel erg spannend. Dus ja, zeker Joert. Het liep erop van, hey, dit is een gedane zaak, zeg maar. En, maar safvolle wisselingen nog. Kan merken dat het hele vlagerige weer waar natuurlijk, maar die wien? Ja, heel vlagerig waar. En ik hier wordt het wel maar Jenne woord, want die kwam tweede roen. Maar ja, als het net begrijpt, in deze omstandigheden dan is het zo moeilijk en is de wedstrijd nog zo lang. Maar goed, volgens mij een mooi podium. Zo is het. We moeten naar René Nagelhout, de vastzitter van de uitreiking van het zilveren scootje van Douwe Visser, de winnaars van Grauw en zijn bemanning. Nog een laatste verstekeling aan boord en dan kunnen we los. Meesker, ik sta hier als voorzitter van de SKS met een enorm gruts gevoel, als Fries zijn, op het voordek van het winnende scootje van Grauw. We hebben 2 weken fantastisch zield. We hebben een hele mooie wedstrijd zien. We hebben alle zielen kennen. Maar een hele grote kloft om meesken die het bij alle wedstrijden weer. Met een enorme soort belangstelling voor is ik als in Sjoggenhaai. Hoe dat zowel lokaal, maar ook landelijk steeds meer aandacht krijgt. Dat scootjesziel van Friesland. Die icoon van het water. Hoe prachtig is dat wij dat met elkaar verder brengen kunnen. En hoe mooi is het dat dat zoveel belangstelling heeft. Maar uiteindelijk gaat het natuurlijk om dat je ergens aan het eind van 2 weken strijd, dat je komt in snits, dat je op het eiland, stadeiland hier, op een snitsen maar, de apotheose hebben. We weten dat het juster al duidelijk weer water kampioen worden koer. Die stiet je naast mij en die zal uiteraard haast een huldigje. Maar daar gaat het er nou echt wel even om. In alles voor de tweede plak, maar uiteraard ik de rest van de plakken. Het weer nog helemaal niet duidelijk hoe of wat. En er weer nog 5 kandidaat niet eens tussen voor de tweede en derde plak in aanmerking komen. En wat hebben ze erom vochten? Onvoorstelbaar hoe ze de Joet alle keer vergongen om zo heeg mogelijk te eindigen in het kampioenschap. Ja, dus ik wil wat dat betreft daar even mee beginnen. Het weer echt stuivertje wisselen, om het op het mooi Fries begrip te gebruiken. En de ene keer wie het Lemmer en de andere keer wie het Veen. Zelfs Jouweren kwam nog heel tegen in de buurt. Akker wie nog op een gegeven moment een van de kandidaten die het echt nog wel op het podium ging. En dus is dit de eindstand zoals die is. En dan had ik wil voor u Jim een heel groot applaus voor een nummer 3 van het SKS kampioenschap 2026. Het scootje van de Lemmer. Mijn skipper in mijn morning. Jasper, van harte gefeliciteerd. Klasse dien. Tweede hier van dat er mooi doet rond het kampioenschap. En direct een derde plak. Hoe geweldig is dat? Dus complimenten. En dan, uit de achteraan, Joet. Wat hebben ze er vervochten? En wat toch echt van, nou ja, dat wordt misschien de vierde plakje, misschien het derde plakje, zo kennen. En steeds dichterbij en steeds dichterbij. En op het laatst een prachtige, lange slag, de Marine. En in hier is daar winnen ze, het Heerenveen. Het scootje van het Heerenveen, de nummer 12 van de SKS. Skipper Sietse Brouwer, nummer 2 SKS kampioenschap 2026. Nou ja, verder wat ik heel graag zeggen wil is een hartelijk dank voor dat we gaan naar de definitieve prijsuitreiking. Maar voordat ik het beantwoord, ik in ieder geval alvast een heel groot applaus voor de kampioen van 2026, Douwe Visser en zijn manning. En vanzelfs, hij is nou op lieke hechte met zijn neef Douwe van Snits. Maar er is nog één die nog meer kampioenschap gehaald heeft. Dat is Ulbe Zwager, die heeft er 11. Zij hebben er 9 maar liefst. De Douwe, Marcie Manning heeft maar liefst 9 kampioenschap. Dus er is nog wat ergens iets om voor te strijden. Wij zijn heel benieuwd hoe de taak weer komt. Maar goed, dat is uiteraard onthouden en Simon Manning. Dank wel in de grond van mijn het. Iedereen die het mooi werken heeft om het zo vier te krijgen.
dat we hier goed staan kennen. En geweldig. Dank ik aan alle vrijwilligers. Dank ik aan iedereen die zich ging zetten net. En dan wil ik dan graag ook in tot de prijsuitreiking. Toch Siebe Meinisma, uit naam van uw hoofdsponsoren, de Friese Rabobanken, Dijkstra, Bouwbedrijf Dijkstra Drijsma en FB Oranjewoud. De heer Siebe Meinisma. Ja, dank u wel. Nee. Geweldig wat Jim als scootje, bemanningen en skippers de afgelopen 14 dagen nu zien laten hebben. De sportiviteit en de sport aan zich. Geweldig. Je bent een voorbeeld voor u allen hier. En Jim heeft Friesland weer opnieuw op de kaart zet met dit ambassadeurschap. En dit gaat door heel Nederland heen. En we vinden dat geweldig. En ja, er wordt één kampioen en dat is een hele terechte kampioen. Want Jim heeft geweldig schild. En eigenlijk nooit een misslag gewoon. En daarmee hij mag zien laten dat je weer opnieuw een waardig kampioen bent. En dat al voor de negende keer. Van harte lokwensen, oude Visser en Jim als bemanning. Jim had super dienen. Dank u. Zo, nou, die hebben we dan wel. Nou met een nice shirtje. Ja, dit is dus Formule 1 gevoel. Mensen, ik wil toch graag nog even een moment van het misschien wel allerbelangrijkste. En dat is het Fries volkslied. Dat gaan we nou zongen mooi hoor. Meisje, dankjewel. Wij gaan naast het feest nog even in. Ik hoop je, Mick. We genieten nog even van een prachtig, fantastisch simmer. En graag onttak hem hier. Hotje! Ja, maar het Friese volkslied en die laatste woorden van René Nagelhout, de voorzitter van de SKS. Binnen we aan het aankomen van deze televisieuitsturing, maar we gaan op een stream nog verder met interviews. Want we moeten zelfs nog met verschillende skippers even praten. Met Sietse Brouwer, met Jasper Visser. Misschien ik nog even met Jappie Visser en de dijwinnaar. Dus we gaan op een stream verder. En die stream is te vinden op onze website www.omroepfriesland.nl. En zelfs ook op uw app of op de telefoon of op het tablet. Het SKS Scootjesielen had de nieuwe kampioen voor de negende keer had Douwe Visser met het grauwste scootje het kampioenschap behellen. Een tweede plak weer voor het Jervin met Sietse Brouwer en treden is worden Jasper Visser. Wij sluiten het hier af. We gaan op een stream verder. En graag een volgende keer. Ja, wij nemen hem even op voor de Sietse, jongen. Wat een geweldige wedstrijd. Je eindigt nog op het podium, tweede plak. Ja, ja. Nou, heel eerlijk te zeggen, net uit hè, in het begin. Nee, in het begin net. Laat je hem joggende bij de start. Ja, klopt. Ja, de start weer echt nog goed. En dan kon de linie niet echt goed komen. We dachten misschien shit ze me nog uit. Maar toen, maar ja, dat net. Ging je hem op hopen? Nou, op dat moment dacht ik wel van, misschien kunnen we wel even op mij beginnen.
Maar we zijn ik, er zit zoveel in zo'n wedstrijd. En we zijn sowieso 2 uur in zielen in zo'n jongen, omdat het nog ergens om ging. Nou, en dan is het gewoon dat je echt weer zo'n fantastische baan erin laat. Dat je gewoon je dingetje doen kan en machinaal met die jongens. En dat je een prachtig mooi wedstrijd in zielen kennen. En inderdaad, het liep er net echt op. Maar het ben wel van die baan die nodig je wel uit om heel soort nog te dwaan, zeg maar. Maar dan is misschien toch ook wel het idee van, ja, wij willen heel graag op het podium, maar dit komt net goed, jongens. Nee, ik dacht wel van, dit wordt wel lastig. Maar ja, we willen altijd vechten, blauwe kappen bij, focus houden en gas geven. Dus dat. En, ja, dat doe ik. Dat ik met Pieter Brouwer aan het praten ben. Pieter Brouwer? Ja, die zei ik altijd gas geven. Oké, Pieter Meter. Oh, sorry, Pieter Meter. Ja. Nee, precies. Ja, daar hebben we wat zei dit nog? De nummer 3 van het klassement. Nou, dat is Leitje. Ja, Brillau. Hoe is het met jij? Ja, bijzonder blij man. Absoluut. Dat ik joen met deze man op het podium aan steen, dat is een liedse droom die uitkomt. Ik heb nog meer ambities, hè, maar dat komt lekker. Nou, vorig jaar natuurlijk de debutant. En toen zeg het al heel goed uit natuurlijk. En op een gegeven moment, uiteindelijk ben je nog een zonde eindigen. Maar nu op het podium, ja, komt er een dream uit? Ja, zeker. Een dream komt zeker uit. Ja, het is echt, wij staan altijd van droomst. Uiteindelijk scootserskippen weer is al iets bijzonders moois. Maar uiteindelijk was het voor de prijzen maar van. En het is net de hoofdprijs, maar nou ja, we zijn nog maar voor 2 jaar bezig. Dus... Stapje voor stapje, Jasper. Absoluut, dat stapje voor stapje. En dat we dit nou met het team mij beleven, dat ben ik bijzonder grutschap. Ja, Douwe Visser zei hij dezelfde stad als mij. Ik ben met 2 jaar eindig ik als stredden. Nou ja, precies. Dan ik dezelfde staat van dienst kan bereiken ooit. Dat is ook wel heel dat is ook mooi wijs. Dus ik zet die lijn terug. Maar van eventjes, want de street gear natuurlijk vanzelfs tussen Jim, hè? Want ja, ziet ze nou wist ik van van de lemmer eindigen, maar dat net alleenig. Dan moet ik nog een scootje tussen. Ja, klopt ja. Nou, we voor de wiens ratje, in een laatste ratje, toen slagen dat wel aardig. Toen waren we voor het grauw Jim wat plegen, de lemmer wat plegen en de gijpen we vet en toen gingen we het gotje te pakken. Maar dat wie wel een leuk stukje even. Ik denk dat dat op zich de winnaar wil wie, maar op dat moment even. Maar ja, nee, wij zijn gewoon hartstikke blij dat we nou zo'n, want we stonden 10 nog zand in het klassement die wil tegen Bouwen komen, dat je nou zo'n weekend. Wij rennen net al heel erg crescendo gang. Maar kun je wel eerlijk in wezen dat je het zou uitsluiten kennen en dat is wel geweldig. Hè? En met die jongens die ben ik altijd super scherp erop. En terug niet in. Dat is echt belangrijk. En dat is, weet Jasper, ik zei, je doet het net alleen, je doet het met het team. En dat is gewoon echt fantastisch. Hè. Dat maken die jongens wel mooi. Ja, nou, het is prachtig jongens, want ja, Grauw is de terugte kampioen. Daar ben we denk ik wel met je trein Oranjes. Maar dat Jim Eck het podium complementeert, dat is ja, fantastisch natuurlijk. Zeker, zeker. Hartstikke mooi. Maar nog één vraag ziet ze. Je pakt hem beneden helemaal heeg op daar. Ja. Wie hem dat zien of wie dat gewoon een poging van nou, we moeten wat proberen? Nou, wie wil in eerste instantie wie wil de keuze dat we dat Roelof vooral zei van er zit wel een heel soort druk. En toen ben we die kant op gezet, want je moet ik wat proberen. Als je wat doen, moest je ik wil wat oors naar de oren. En toen, ja, hij waard maar heger. En we konden hem in 2 klappen konden we hem naar de bovenboeien zielen. En wie was dat we het rakje ervoor hier onder die wal zien? Ja, daar kwamen we zo beroerd wel. Maar kabbel, je kak, dat was gewoon helemaal niks. En op zich best wel heeg, alleen nog net. Het dan maar wat, wist je wel. En ja, dan wil je toch graag druk varen. En wij hebben een scootje die graag druk varen mooi. Maar heel eerlijk zie je, want ik zie het natuurlijk in het radioboordje en hij is Jasper. Want Marit Bouwmeester, de zus van Roelof, die zei van, wat doet ze daar nou weer? Wat doet ze daar? Ik zie het heel oors dan, maar het pakt nu dadelijk wel heel goed uit. Ja, nou, in eerste instantie klopt. Wat we eerst waren, toen we om een boeien een vrij gauw reed. Maar we pakten hem zo mooi op. Ja. Of ik hier nou het oerstag, of het maatje met gigantisch houden en dan zie je het wel. Nou, zei is gewoon. Ik zei het maatje maar, want we moeten naar voren. Nou, en dat hebben we diend. Maar ja, dat pakte gewoon goed uit. Letter nog een keer trouwens. Maar ja, wie is het? Mooie wedstrijd. Allebei de podium, jongens. Hartstikke mooi. Ja. Lokweeske. Het is net alleen nog goed. Je hebt gewoon 11 wedstrijden waar je goed in vaart hebben. En daar kom je op het plak even te zien. Nou, en van hier ben hun 2 hebben ze verzinnen. Wij zijn 3 dat hebben verzinnen. Zo is dat. Lokweeske, heren. Dankjewel. Dat wie hem.
Ja, dat wie hem zei Arjen de Boer. Die praten dus even met Sietse Brouwer, de nummer 2, en met Jasper Visser, de nummer 3 van het SKS Koetsjesiel 2026. Mooi ik hoe ontspannen dat Jasper Visser daar dan bij Arjen stiert. Dat er de just gewoon dat er een stuk spanning afvallen is en dat er heel blij en heel tevreden is. En Grutsk is, zat er zelfs ik zei, maar het resultaat dat ze behellen hebben. Maar ik een sportieve rivaliteit die ze met elkaar hebben. Deze skippers kunnen goed met elkaar opzitten. Dat zie je in alles. Dat zie je in alles. En ja, het kampioenschap wordt zelfs georganiseerd door de SKS, de Centrale Commissie Koetsjesiel. En de voorzitter daarvan is René Nagelhout en die staat nu bij Arjen. Ja, dat is René Nagelhout. Wie er nog een kroep krijgt van Sietse Brouwer. Ja, zwemvest onsite Sietse Brouwer. René, ja, het zit erop, het kampioenschap. Ja, is de punt eruit? Nee, dat valt me daar. Ik heb een heel soort energie gekregen van de oude 2 weken. Dus dat neem ik echt wel mooi. Ja, en heel eerlijk, wat een prachtige wedstrijd hebben we, jongen. Fantastisch. Vies net? Och man, wat hebben wij mooie wedstrijden gehad. Joert, ik weer juist er al met baan F. Ja, die maakt vaker, hè? De F van vaker zijn we al. F van vaker. Dat Friesk vaker, maar een F, ja, dat zal wel. Nee joh, dat is echt schitterend. Een baan met 2 gates, hè. Wat is dat? Nou, bij ons. Dus, en Joert, ik weer, hoe die baan erin loopt. We hebben geluk met de wien, hè. De wien is steeds zo dat hij echt die gatebaan erin, op de delbaan erin kennen. Maar ik dat. En dan met 2 gates, hè. Dus op wat, sinds wij dan ik wel eens. Bovenin en onderin. Wij matchen dat mooi. Dus fantastisch. Waar ben je nou allemaal het meest tevreden door? Ja, toch, wat ik de oude weekend zag. Ik had het idee dat het oude heer een aardig aanneemt qua belangstelling. Maar ik dat mensen steeds meer doel krijgen over het speeltje. En er wordt gebeurt er van alles. En dan merk je dat een heel veel mensen net precies snappen hoe die regels binnen van u en waarom. Het lijkt het wel eens op botshouders binnen. Dat komt dan naar voren. En dan denk ik, ja, dat is één. Maar mensen leren ik steeds meer. En dat komt er in, komt er op Max, denk ik. Steeds meer mensen in Nederland. Ik zorg wat dat scootziel nou iets is. Als ik nou ergens in Nederland kom en het gaat door het scootziel. Soms even, wat dorstel ik als vrije tier? Nou, dan is het goed dat ik vastzitter ben van de SKS. En wat is dat? En toen zei het scootziel. Oh, het scootziel. Nou, Sabi toch. Dus ja, dat denk dat we dat de oude Roene Week en ik wel mooi maken. Hè, dat steeds verder aanneemt. En dat vind ik prachtig. Ja, zij is dat. En we mogen toch eerlijk wezen. Hij laat je achter u de terjochte kampioen, hè, Grauw. Gewoon, ja. Wat hij Shenlit, de hele bemanning Shenlit, is gewoon grote klasse. Het is legendarisch. Het is echt legendarisch. Het is echt bijzonder dat je al staat binnen. In omstandigheden dat wij het zit in leven. Wat je vroeger besjocht, dat heel bezwaar en een 11 keer kampioen worden is. Hoe dat nou is ten opzichte van toen. Dan is het heel knap dat je nog een keer achter elkaar, of net achter elkaar, dat je nog een keer kampioen wordt kennen van de SKS. Ja, wat denk je? Kan hij misschien, want hij liet juist nog wat romte van twijfel. Zou hij echt over een keer kampioen worden kennen? Ja, ik denk dat hij dat wel kent. Dat denk ik wel. Maar of hij dat doet, dat is vrachtwaar. Dat weet ik niet. Dat weten we allebei net. Dat is ondouwe vissen zelf. Dat is ondouwe vissen, ja. Maar ik derde, hè. Douwe is de constante factor wisten dit kampioenschap. Dat maakt het ik, en dat zullen we in de wedstrijd en ik weer waarom. Als die baan er goed in lezen, en dus wedstrijdcommissies hebben echt de oude heren met flinke slagen maken. Ik herinner me nog wel een discussie van, moeten we net nog een centrale commissie daar? En als Jos hoe dat nou gaat, maar lokale mensen die het gewoon hun eigen wedstrijden hebben. Ja, dan gaat dat fantastisch. Wij moeten echt slagen daarin. Zeker. Nou ja, goed. En we hebben machine al genoten van 2 weken. Machtig mooi scootjesiel. Dankjewel. Graag dien. En dan ik bedankt. Hier bedankt ik voor alles, voor de gearworking. Noffelijk. Dankjewel. Dankjewel. René Nagelhout, Arjen de Boer, die praten met hem. En daarmee sluiten we het Scootjesiel 2026 af. We hebben een kampioen, dat is Grauw, hier in beeld. Douwvissen, moois in bemanning. 4 wij de beste dit hier. Op een tweede plek het Jereveen met skipper Sietse Brouwer. En treden de Lemmer met skipper Jasper Visser. Deze verslagjouwing van dat Scootjesiel hebben we met een hele grote groep collega's dien. We hebben het bij hem in de huiskamer gebracht. De videotechnici op het wetter en in Ljouwert. De cameraman, de audiotechnici, uw verslagjouwers van de radio, de gastverslagjouwers en de gastcommentatoren. Productiemedewerkers, uw gastheer van de Redbad, de boordjeskippers. En misschien vier ik nog een heel soort mensen, want we doen het maar echt een hele grote groep mensen. Ilke Dijkstra, doe ik. Tegentank voor die zakkundige commentaar. Dat geldt ik voor Gele Tarema zelfs, want die ziet je een paar keer. Oh, 251,
dagen, 251. Echt weer? Dan gaan we weer op Nijlos. Oké, dan gaan we dan weer op naar los. Nou ja, graag ons dan over 251 dagen. Wij nemen hier afskiën. Ik hoop je dat je hem er thuis van genoten hebben. En ik tref je hem heel graag volgend jaar weer. Eerst maar even bekomen van alle strijd en alle emoties. En ik moet nog even zeggen dat er joen op televisie nog een keervetting is van de wedstrijd van Joet. En vanzelfs iedereen op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast. Oh, wat een klapper te zien en te jaren. Joet mij Dini Visser, dochter van Douwe Snits en fractievoorzitter van de FNP in de steden. Morgen zullen de IFK-scootjes op IJsselmar behelpen. Dat volgen we via uw social media kanaal. Ik wens je een hele mooie jonta. Ont nog een keer. Doeg!